Goedemorgen iedereen. Het is een groot plezier en een eer voor Mirja om u hier vandaag te mogen welkom heten op deze Zoom-conferentie. Zoals u hebt begrepen, hadden wij dat graag op een andere manier georganiseerd, op een andere plek. Maar we zijn zeer blij dat we u vandaag deze studie kunnen voorstellen en dit programma dat ik straks met u zal overlopen. Ik ga misschien eerst vragen aan mijn collega Margot dat zij zich even voorstelt. En dat betekent ook dat als u bepaalde vragen hebt of bepaalde problemen hebt, dat u in de chat Margot daarvoor kunt bereiken. Margot, als je wil, neem even het woord. Micro. Hallo iedereen, ik ben Margot de Vest en ik heb dit project een beetje gecoördineerd bij Mirja. Vandaag kan je dus een vraag stellen via de chat. Dat kan naar iedereen als het een vraag is voor de sprekers. Als je met een technische vraag zit, kan dat ook gewoon naar mij. De vertalingsknop kan u ook indrukken. Die staat bovenaan of onderaan. Dan hangt er vanaf hoe dat je scherm eruit ziet. En daar kan je ook de Franse taal kiezen of de Nederlandse taal. Dus voor de rest wens ik u een prettige voormiddag. En ik mag wel zeggen, Margot, dat we deze studiedag echt, dat we dit hosten, maar dat we heel blij zijn dat we die mogen hosten met een heel mooi consortium van onderzoekers, de collega's bij de Universiteit Gent, de mensen bij de University of Kent en de mensen van Fragomen. En voilà, we zijn heel blij. De studie, de gedrukte studie, is gisterenavond bij ons geleverd. En u zal in de loop van de voormiddag, maar ook via de website van Mirja, nog wel vernemen hoe u die gedrukte versie van de studie kan bekomen. Ik ga eventjes kort de context schetsen van deze studiedag. Het is zo dat Mirja de opdracht heeft gekregen van de federale overheid om de richtlijn 2014-54 te monitoren. Nu, het is zo, dat is eigenlijk een richtlijn die het vrij verkeer van werknemers, van personen binnen de Unie wil stimuleren. Het is geen non-discriminatierichtlijn, dus het is geen richtlijn gelijke behandeling. Het is echt een richtlijn die opgevat is als een instrument waarmee lidstaten de vrij verkeer van personen kunnen monitoren. En zij doen dat in een aantal domeinen. En het is zo dat Mirja het orgaan is dat aangesteld is om dat vrij verkeer te monitoren wat betreft de aspecten toegang tot sociale zekerheid, sociale bijstand en toegang tot fiscale voordelen. Er is nog een ander orgaan, dat ons en u ook wel bekend zal zijn, Unia, dat als monitoring aangeduid is om de richtlijn te monitoren op die gebieden die eigenlijk vallen onder de bevoegdheden van de gemeenschappen en de gewesten. Ik ga er straks nog wel iets over kunnen zeggen. Ik ga nog heel kort allusie maken op de opdrachten en de bevoegdheden die Mirja heeft en waarmee het dat werk probeert te versterken. Het is zo dat Mirja ook via de website en via telefonische permanentie en doorverwijzingen burgers, maar ook personen die bijstand verlenen aan burgers, advies en informatie geeft met betrekking tot hun rechten. Wij verwerken die meldingen, wij analyseren deze en we gebruiken die niet alleen in het kader van deze studie, maar we gebruiken die voornamelijk in de verslagen die Mirja maakt en de aanbevelingen die Mirja ontwikkelt in het kader van zijn jaarverslag Migratie in cijfer en in rechten. We hebben een studie opgevat met als opzet een vergelijkende analyse rond de inschrijvingsformaliteiten voor EU-werknemers, zelfstandigen, werkzoekenden en hun familieleden in België. Dat was eigenlijk een omvangrijke opdracht. En voilà, we hebben eigenlijk de kans en de mogelijkheid gevonden om met een consortium te werken, waardoor we zoveel als mogelijk multidisciplinair zijn te werk kunnen gaan. Het is zo ook dat, voilà, dat wij
met dit verslag en met de aanbevelingen dat wij daarmee ook aan het werk zullen willen gaan. En dat er op dat vlak natuurlijk nog heel belangrijk beleidswerk te realiseren valt. Het is vandaag trouwens Internationale Mensenrechtendag. Het is toch ook interessant. We weten hoezeer op dit ogenblik derde landers, asielzoekers, beproefd worden. Hoe moeilijk de situatie is en hoe precair de situatie is voor derde landers. Niettemin is het ook belangrijk om bij die categorie van werknemers en personen van de EU stil te staan. Dat gebeurt eigenlijk, vinden wij, te weinig. Men zou kunnen zeggen voor een land als België, waarom is die promotie van dat vrij verkeer zo belangrijk? Want België is een van de 3 of 4 landen bij de EU waarbinnen eigenlijk het verkeer van EU-onderdanen al zo sterk is ontwikkeld. Toch ontbreekt het vaak aan een visie daarop. We zien uit cijfers rond detachering, internationale detacheringen binnen het kader van het vrij dienstenverkeer dan wel te verstaan, dat enorm veel EU-werknemers niet via het vrij personenverkeer, maar wel via het vrij dienstenverkeer actief zijn bij ons in België. Die cijfers zijn werkelijk epatant. Er is een ander onderzoek dat Miria op dit ogenblik voert in een BELSPO-kader met de Universiteit van Antwerpen, waarin we proberen die dynamiek bloot te leggen. En we gaan daar hopelijk in de loop van 2022 meer van mogen laten zien. Ik overloop snel even het programma met jullie. Dus er komt een toelichting van de studie. We nemen daar ruimschoots de tijd voor. We hebben daar ongeveer 50 minuten voor. Dat gaat voorgesteld worden door Ellen de Smet, Jo Antoons, Wout van Doorn, Roosmarie van den Boogaard en Anthony Valken. Er komen dan Q&A-moment waarvoor we gaan voorstellen, maar ik kom er nog straks op terug om met handjes te werken of in de chat. Après, en fait, il y aura une pause. En fait, on espère vraiment qu'on pourra avoir une pause d'un quart d'heure plus ou moins. Et puis, on a la chance et l'honneur de pouvoir accueillir les peer reviewers de ce rapport. En fait, c'est les professeurs Herwig Verschuren et Jean-Yves Carlier. Et aussi d'avoir des réflexions du point de vue de la pratique avec Nick van der Scheuren de la ville de Gand. Nick, qui par ailleurs a aussi été peer reviewer de cette recherche. Donc merci Nick d'assurer en fait ce double rôle. En fait, c'est fort apprécié. Et de Marie Dumortier de la commune de Saint-Gilles. Après, en fait, on prévoit une réaction par les chercheurs sur en fait ces vues exprimées par les professeurs Herwig Verschuren et Jean-Yves Carlier et par les personnes dans la pratique, Nick et Van der Scheuren et Marie Dumortier. Et en fait, ensuite, il y aura 2 conclusions qui seront formulées. Une conclusion qui sera formulée par Laure Arts de Solvit et des conclusions qui seront formulées aussi ou proposées par Rose de Norme de l'Office étranger. Et en fait, si tout va bien, le secrétaire d'État a communiqué qu'il serait présent aussi pour réagir à cette étude. Et voilà, il sera fort probablement aussi présent à un moment pendant le temps de midi. Et on va voir comment on va modérer ça pendant les interventions de Laure et de Rose. Mais en fait, voilà, je pense que tout pourra se passer, je pense, bien. Donc voilà, soyez interactifs dans la mesure du possible et en fait, voilà, je souhaite vraiment une belle et bonne et intéressante matinée d'études et je donne volontiers la parole à nos chercheurs et voilà, on vous attend et on vous entendra et en fait, on vous regardera avec attention. Merci beaucoup. Ellen, we horen je niet. Of ik hoor je toch niet? En nu? Hoor je me? Ja, wel, zeer goed. bonjour, merci Koen voor cette introduction. Goedemorgen. Ook vanwege het consortium heet ik jullie van harte welkom op deze studievoormiddag. En het werd al een beetje aangehaald, Unieburgers en hun familieleden
worden vaak beschouwd als de meest geprivilegeerde vreemdelingen. Zij hebben het recht op vrij verkeer binnen de Europese Unie, maar dat recht kan en is ook onderworpen aan beperkingen en voorwaarden, waaronder het feit dat zij zich moeten in België gaan inschrijven bij de gemeente als ze langer dan 3 maanden in België willen wonen. En daar komen een aantal uitdagingen, mee gepaard, die zowel juridisch als praktisch van aard zijn. En dat hebben we in het onderzoek dus proberen te achterhalen. Op wie richt het onderzoek zich qua personeel toepassingsgebied? Zoals u al in de inleiding kon lezen, focussen we op de werknemers, zelfstandigen en werkzoekenden en hun familieleden die zowel ook de nationaliteit van een Europese Unie-lidstaat kunnen hebben of derde lander zijn. Maar hoewel dat die houders van voldoende bestaansmiddelen en studenten, de 2 andere categorieën die ook recht op vrij verkeer hebben, niet in de studie zelf betrokken zijn, zijn veel van de onderzoeksresultaten en ook de aanbevelingen toch ook wel ruim relevant voor alle EU-burgers en hun familieleden. Hoe hebben we deze studie opgevat qua methodologie? We hebben een klassiek juridisch onderzoek met een analyse van de wetgeving, rechtspraak en rechtsleer, gecombineerd met een kwalitatief onderzoek, waarbij dat we specifiek zijn gaan kijken naar de inschrijvingspraktijken van een aantal gemeenten, een 32-tal gemeenten die geselecteerd waren door Mirja met respect voor verschillende evenwichten qua regio, qua omvang, qua aanwezigheid van Unieburgers, werknemers en zelfstandigen. En die gemeenten, we hebben de websites van die gemeenten geanalyseerd om te kijken welke informatie er daar beschikbaar was over die inschrijvingsprocedure. Die gemeenten hebben ook een heel omvangrijke survey ingevuld. Ik heb het nog eens opgezocht van 158 vragen. Dus we willen jullie alvast nogmaals bedanken om dat gedaan te hebben. En met een 10-tal gemeenten hebben we verdere follow-up interviews afgenomen. Die info hebben we dan verder aangevuld met interviews met een aantal institutionele stakeholders. Eerst en vooral natuurlijk de dienst Vreemdelingenzaken. Maar ook andere betrokken actoren, zoals de VVSG, de Vereniging van Vlaamse Steden en Gemeenten, de Federale Ombudsman, een aantal ombudspersonen van steden, APRA, GAPIC, Agoria, OCMW Gent, RISIF. Dus bij deze ook alvast een hartelijke dank aan jullie. Zoals elke studie heeft ook deze studie zijn beperkingen, om er hier misschien 2 toe te lichten. Deze studie focust op die inschrijvingsformaliteiten vanuit het juridische kader, vanuit het standpunt van de gemeentelijke ambtenaren zelf, de andere stakeholders, maar neemt de ervaringen en percepties van Unieburgers zelf niet mee. Bovendien, in de steekproef waren de gemeenten met een relatief hoog aantal Unieburgers, werknemers en of zelfstandigen, waardoor we ons ervan bewust zijn dat dat een onderschatting kan betekenen van uitdagingen waarmee misschien kleinere gemeenten worden geconfronteerd bij de behandeling van die inschrijvingsverzoeken. Hoe zit de structuur van het rapport in elkaar? In hoofdstuk 1 schetsen we het juridisch kader, waarbij dat we zowel gaan kijken naar de omzetting van de burgerschapsrichtlijn in de Belgische migratiewetgeving, en waarbij we ook het Belgische wettelijke kader en de administratieve richtlijnen van DWZ gaan toetsen aan de rechtspraak van het Hof van Justitie. In hoofdstuk 2 zoomen we dan in op de gemeentelijke praktijken en hoe die verwerking van inschrijvingsverzoeken soms ook verschilt. Hoofdstuk 3 gaat dan kijken wat de impact daarvan is op toegang tot werk, arbeidsvoorwaarden, sociale zekerheid, sociale bijstand en fiscale voordelen. En in hoofdstuk 4 gaan we ook over de grenzen kijken. Dit gaat om een EU-aangelegenheid. Dus bieden we een overzicht van hoe die verblijfsformaliteiten worden aangepakt in Nederland, Luxemburg, Frankrijk, Duitsland en Italië. Wat ons ook ten dele inspiratie heeft gegeven om in hoofdstuk 5 en 6 een aantal aanbevelingen te formuleren. Waarbij hoofdstuk 5 aanbevelingen zijn die vertrekken vanuit de huidige inschrijvingsprocedure. Wat kunnen we doen om de procedure zoals dat ze nu is hier volledig in overeenstemming te brengen met het hogere juridische kader, efficiënter te maken enzovoort. En in hoofdstuk 6 gaan we een nieuw systeem of een ander systeem gaan voorstellen, namelijk een onmiddellijk registratiesysteem,
wat dus een, ja, meer, een grotere wijziging zou betekenen van het huidige kader. We hebben wat tijd om de studie voor te stellen, maar we kunnen natuurlijk niet exhaustief zijn, dus we gaan ons in het verdere verloop van deze presentatie focussen op die aanbevelingen in de laatste twee hoofdstukken en die natuurlijk terugkoppelen aan onze bevindingen van de vorige hoofdstukken. En zowel die hoofdstukken als die aanbevelingen hebben we gestructureerd volgens de verschillende fasen van de inschrijvingsprocedure, die jullie daar ook zien op de slide. Er is eerst en vooral een voorbereidingsfase, waarin Unieburgers en hun familieleden informatie gaan zoeken, inwinnen over die Belgische inschrijvingsprocedure. Welke documenten heb ik nodig? Waar moet ik daarvoor zijn? Hoeveel tijd heb ik daarvoor? Dan is er een aanmeldings- en aanvraagfase, waarin de aanvraag tot inschrijving wordt ingediend bij de plaatselijke gemeente. En daarvan krijgen Unieburgers dan de bijlage 19, een aanvraag voor een verklaring van inschrijving. Niet-EU-familieleden krijgen een bijlage 19-3, de aanvraag voor een verblijfskaart van een familielid, van een Unieburger. Daarna vindt de woonscontrole plaats door de gemeente. En in de vierde inschrijvingsfase zal dan de aanvraag beoordeeld worden en wordt er een beslissing genomen. Is dat een positieve beslissing, dan krijgen EU-burgers een EU-kaart, die voorheen de E-kaart heette, maar nu een nieuwe benaming heeft gekregen. Niet-EU-familieleden gaan een F-kaart ontvangen. En tenslotte ook iets nieuws ingevoerd door de burgerschapsrichtlijn. Kunnen Unieburgers en hun familieleden na 5 jaar een duurzaam verblijfsrecht bekomen en dan ontvangen zij een EU-pluskaart en hun niet-EU-familieleden een F-pluskaart. Dus dat schetst een beetje het algemene verloop van die procedure en die hebben we dan grondig doorgelegd. En ik geef dan ook graag het woord aan Rosemarie van den Boogaarde om het eerste deel van de aanbevelingen toe te lichten. Dankjewel, Ellen. Kunnen jullie mij goed horen allemaal? Ja, oké, fijn. Zoals Ellen zei, zal ik de aanbevelingen van de eerste drie fasen kort toelichten. Te beginnen met de voorbereidingsfase. En in deze fase hebben we de aanbevelingen voornamelijk gericht op het beschikbaar stellen van online informatie over de inschrijvingsprocedure voor EU-burgers en hun familieleden. Dit is met name op basis van de website-analyse die we hebben uitgevoerd. En daarin bleek dat de informatie vaak involledig is of niet up-to-date. Dus daarom zou een eerste aanbeveling zijn dat de nieuwe website over migratie, zoals deze is aangekondigd in de algemene beleidsnota van 4 november vorig jaar, dat op die website ook informatie komt over deze inschrijvingsprocedure. En daarnaast ook dat de nieuwe website van de dienst Vreemdelingenzaken eigenlijk kan fungeren als centrale website waarop volledige en up-to-date informatie wordt gegeven over de inschrijvingsprocedure voor EU-burgers en hun familieleden. En dat deze ook beschikbaar wordt gesteld in verschillende talen, dus de landstalen en dan ook in het, ja, in het Engels. Dan kunnen de gemeenten op hun beurt eigenlijk op hun eigen website verwijzen naar deze centrale website. En op de gemeentelijke website dus praktische informatie voorzien. Bijvoorbeeld de openingstijden van het loket of contactinformatie. Als ook eventueel verwijzingen naar andere relevante organisaties en instellingen. Zodat de EU-burger en de familieleden goede informatie kunnen vinden online over de inschrijvingsprocedure en de voorwaarden. Dan als volgende de aanmeldingsfase. Hierin wordt in de aanbevelingen ten eerste aandacht besteed aan het mogelijk maken van een online aanmelding voor inschrijving en dus het bekomen van een bijlage 19 of 19-ter. Hiervoor zou als eerste een wetswijziging nodig zijn in het Koninklijk Besluit van 8 oktober 1981. En daarnaast zouden er dan ook richtlijnen beschikbaar gesteld moeten worden voor de gemeente, zodat zij ondersteund worden in deze transitie naar de mogelijkheid tot een online aanmelding voor inschrijving. En hierbij willen we wel benoemen dat de mogelijkheid voor een aanmelding tot inschrijving in persoon wel belangrijk is dat dat behouden wordt. Tijdens de coronapandemie hebben enkele gemeenten al ervaring gehad met deze online manier van werken, een online aanmelding voor inschrijving.
En daarin werd wel duidelijk dat bij zo'n online aanmelding dat het zeer belangrijk is dat deze gebruiksvriendelijk en toegankelijk is. Om zeker te weten dat zo'n online aanmelding ook de inschrijvingsprocedure effectief efficiënter maakt. En als laatste punt wat betreft de aanmeldingsfase willen we aandacht vragen voor de richtlijnen die, die voor gemeenten wordt voorzien. Dat deze in lijn is met wetgeving en rechtspraak. En dan met name willen we focussen op atypische werknemers. Dus het is opgevallen dat er in deze richtlijnen vaak een zeer enge definitie is van de term werknemer. En dat atypische werknemers, dat daar toch vaak nog verschillen in praktijken zijn wat betreft de inschrijving. Dus dat kan ik kort illustreren op de volgende slide. Hier ziet u twee grafieken die ook te vinden zijn in het rapport. Deze zijn gemaakt op basis van de resultaten van de survey, van de enquête die bij gemeente is afgenomen. En hierbij hebben zij eigenlijk antwoord gegeven op de vraag die u ook op de slide ziet staan. Hoe verwerkt uw gemeente aanmeldingen voor inschrijving van de volgende categorieën werknemers? En in deze grafieken kunt u dan de resultaten zien van onder andere deeltijdwerknemers, uitzendkrachten en ook betaalde stagiaires. En aan de verschillende kleuren in de grafiek kunt u zien dat de praktijken, de inschrijvingspraktijken dus sterk variëren. In ieder geval tussen de 32 gemeenten die deze survey hebben ingevuld. Om dus nogmaals te benadrukken dat, dat het versterken van die richtlijnen en het in lijn brengen met wetgeving en rechtspraak, dat dat zeer waardevol zou zijn. En dan de volgende slide alsjeblieft. Ja. Wat betreft de woonscontrole, ook weer een soortgelijk punt, dat daar wat verschil in praktijken werd waargenomen. Als eerste gaat dat dan om de voorwaarden die worden voorzien voor een positieve woonscontrole bij de gemeente. De meeste gemeenten gaven bijvoorbeeld aan dat het voorzien van een naam op bij een deurbel of een brievenbus, dat dat vaak wordt gevraagd, als ook eventueel een ID-kaart of paspoort. Maar een aantal gemeenten gaven ook aan dat bijvoorbeeld bevestiging wordt gevraagd van buren. Of dat eventueel de EU-burger en of hun familieleden een huurcontract bijvoorbeeld moeten voorleggen. Dus een checklist zou in die zin zeer waardevol zijn, zodat ook deze praktijk uniform is. Dan als volgende ook dat de woonscontrole binnen 15 werkdagen plaatsvindt. Het grootste gedeelte van de gemeenten van de 32 gemeenten lijken hieraan te kunnen voldoen. Maar een paar gemeenten gaven toch aan dat dit bij hen langer duurt. Wat natuurlijk de inschrijvingsprocedure ook verlengt. Dus dat wilde ik nogmaals benadrukken. Als ook de digitalisering van de woonscontrole. We hebben inmiddels al vernomen dat dit met het WOCODO-project nu al van start is gegaan. Dus dat is zeer positief. En dan is ook een van de aanbevelingen het recht om gehoord te worden. Dit in het geval van een negatieve beslissing van de woonscontrole. En dit kan bijvoorbeeld met name waardevol zijn als de woonscontrole is uitgevoerd bij een verkeerd adres. Om zo onnodige verlenging van de procedure of het moeten herstarten van de procedure te voorkomen. En als laatste punt ook dat goede informatie wordt gegeven over het recht om in beroep te gaan tegen een negatieve beslissing. En dan geef ik graag het woord aan mijn collega Wout van Doren. Dankjewel Rosemarie, goedemorgen allemaal. Ik hoop dat jullie me allemaal goed kunnen horen. Ik zie de collega's knikken. Ja, oké, prima. Ja, ik zal het inderdaad hebben over de aanbevelingen die te maken hebben met de inschrijvingsfase. Dus eigenlijk de inhoudelijke beoordeling van de aanvraag en aan de uiteindelijke afgifte van een EU-kaart of een F-kaart. Nu ziet daar dat we ten eerste een aantal aanbevelingen formuleren waarvoor eigenlijk een wetswijziging zou nodig zijn. Omdat volgens ons daar de Belgische wetgeving niet volledig in overeenstemming is met het EU-recht. En u ziet daar ook dat in veel gevallen dat ook al dusdanig al is vastgesteld geweest door het Hof van Justitie. Er zijn verschillende arresten geciteerd in ons rapport en hier ook op de slide. En misschien interessant daarbij te vermelden is dat ik nog deze week een rechter van de Raad voor Vreemdelingenbetwistingen hoorde zeggen dat zij op aandringen bij de wetgever om wetswijzigingen na een arrest van het Hof van Justitie dat een
een onregelmatigheid vaststelt om die zo snel mogelijk te implementeren, omdat het voor rechters zeer moeilijk is om met een situatie om te gaan waarbij zij eigenlijk gevraagd worden om een regel van nationaal recht buiten werking te laten omdat die strijdig is met het EU-recht. Ik denk dat we ook in de praktijk zien dat het zeer moeilijk is om daar dan over te adviseren wanneer het nationaal recht nog A zegt, terwijl het Hof van Justitie heeft bevonden dat die regel in strijd is met het EU-recht. Dus een warme aanbeveling hierbij aan de politieke verantwoordelijken. Ik zal ze eventjes overlopen, de belangrijkste elementen van wetswijziging die wij geïdentificeerd hebben. Ten eerste wat betreft het ogenblik van de eigenlijke aflevering van de verklaring van inschrijving. Het is zo dat het Belgisch recht nog steeds voorziet dat dat zo snel mogelijk of binnen de 6 maanden moet gebeuren, terwijl het EU-recht duidelijk voorschrijft dat dat onmiddellijk moet gebeuren. Nu we hebben daar een afzonderlijk hoofdstuk over, hoofdstuk 6, dat eigenlijk een voorstel formuleert voor een alternatieve procedure waarbij die verklaring van inschrijving onmiddellijk wordt afgegeven. Dus ik zal daarvoor verwijzen naar de uiteenzetting van collega Anthony Valken. Dan ten tweede, wat de partnerschappen gelijkwaardig aan het huwelijk betreft, is het zo dat in Belgisch recht eigenlijk een onderscheid wordt gemaakt tussen enerzijds partnerschappen die worden beschouwd als gelijkwaardig aan het huwelijk en dan andere wettelijke partnerschappen, en op basis waarvan dan een familielid van een EU-burger een verblijf kan bekomen. Dat onderscheid is niet onbelangrijk, want voor de partnerschappen die niet als gelijkwaardig worden erkend, worden er bijkomende voorwaarden gesteld die de duurzaamheid van de relatie aantonen, terwijl dat voor gehuwden of partnerschappen gelijkwaardig aan het huwelijk niet het geval is. En onze bevindingen met betrekking tot die lijst stellen wij toch vast dat op zijn minst de criteria om te bepalen welke partnerschappen als gelijkwaardig worden beschouwd niet duidelijk en niet transparant zijn. We stellen ons ook vragen of dat eigenlijk wel in lijn is met het EU-recht. En in elk geval is de lijst zoals die nu in België bestaat, die nog gebaseerd is op een koninklijk besluit uit 2008, is die verouderd, omdat er gewoon simpelweg een aantal partnerschappen zijn bijgekomen in de Europese Unie die nog niet op de gelijkwaardigheid zijn beoordeeld in dat KB. Dus we denken dat die lijst in elk geval is kritisch tegen het licht moet worden gehouden. Dan een derde puntje, denk ik, heeft al veel stof doen opwaaien. Fameus Aris Diallo van het Hof van Justitie, waarin eigenlijk wordt vastgesteld dat de Belgische regeling waarbij wanneer na 6 maanden nog geen beslissing genomen is over de aanvraag, er automatisch een verblijfskaart moet worden afgegeven aan familieleden van EU-burgers, dat die eigenlijk strijdig wordt geacht met het Europees Unierecht. En dus daar zou dan ook al, kan dat misschien jammer gevonden worden dat die beslissing van het Hof van Justitie op die manier is genomen. Zou toch de wet moeten aangepast worden aan die rechtspraak om de Belgische wetgeving in lijn met het EU-recht te brengen. En we stellen ook vast dat dat als dusdanig is opgenomen in de beleidsnota van de staatssecretaris van vorig jaar. Dus wij nemen ook aan dat er daar werk van zal komen, want opnieuw, dat is een van die zaken die voor zeer veel rechtsonzekerheid zorgt. Een vierde puntje is nogal een specifieke. De Belgische wetgeving voorziet wel aan in een verblijfsrecht voor ouders van minderjarige EU-burgers. Dat is de omzetting van eerder rechtspraak van het Hof van Justitie in de zaak Chen. Maar voor die situatie vereist het Belgisch recht wel nog dat de ouders van de minderjarige EU-burger aantonen dat ze over voldoende bestaansmiddelen en een ziekteverzekering beschikken. Terwijl er ondertussen nog verder rechtspraak is van het Hof van Justitie, waarbij voor primaire verzorgers van een minderjarige die nog schoolgaand is en waarvan de ouders voormalige werknemers zijn, dat daar die bijkomende vereisten van ziekteverzekering en bestaansmiddelen niet gesteld mogen worden. Dus daar zou ook in die zin voor die specifieke categorie de wetgeving eigenlijk moeten aangepast worden. Een laatste elementje dan wat wetswijzigingen betreft. Ook een arrest dat denk ik al voor veel discussie heeft gezorgd. Over de werkzoekenden, waarbij eigenlijk het Hof van Justitie, het was een zaak tegen België, ook heeft gezegd, die vereiste dat die persoon een reële kans moet maken om te worden aangesteld, om een job te verkrijgen. Eigenlijk is dat niet redelijk om dat al te vragen op het moment van de aanvraag. Eigenlijk moet de persoon een redelijke termijn krijgen om een job te zoeken. En een redelijke termijn wordt opgevat als minimaal 6 maanden. En vandaar zou ook hier de Belgische wetgeving, die wel nog vereist dat op het moment van de aanvraag al bewijs wordt voorgelegd van de reële kans
om te worden aangesteld om een job te bekomen, zal die vereiste eigenlijk uit de wetgeving moeten gehaald worden. Wat uiteraard niet weglaat dat op een later ogenblik, eens die redelijke termijn van minimaal 6 maanden dan voorbij is, dat dan eventueel alsnog tot een verificatie kan overgaan of de werkzoekende in kwestie nog een reële kans maakt om te worden uit de werk gesteld. Dat voor de elementen waar wij een wetswijziging nodig achten. Dan wat betreft de richtlijnen die DVZ uitvaardigt aan de gemeenten, de zogenaamde GEMCOM-instructies en de syllabus, zien we daar een probleem met de richtlijnen met betrekking tot schrapping uit het bevolkingsregister. Als we het goed begrijpen, voorzien de richtlijnen dat eigenlijk van het moment dat er een bijlage 20 wordt afgeleverd, er is van het moment dat de aanvraag wordt geweigerd, dat de personen dan moeten worden geschrapt uit het bevolkingsregister. Terwijl wij van oordeel zijn dat gedurende de extra maand dat de Unieburger wordt gegeven om alsnog bijkomende documenten voor te leggen. En ook gedurende het beroep dat schorsend effect heeft bij de Raad voor Vreemdelingenbetwistingen, dat die persoon nog steeds in wettig verblijf is en dat het dus best zou zijn dat die nog steeds in het bevolkingsregister ingeschreven blijft, omdat dat ook een impact heeft op een aantal bijvoorbeeld sociale rechten, wat we later zullen zien. Tweede puntje wat betreft de richtlijnen van DVZ aan de gemeente of dan ook impliciet ook de praktijk van de gemeente die op die richtlijnen gebaseerd is, betreft de wijziging van status. Wat we daarmee bedoelen is bijvoorbeeld iemand die initieel als werkzoekende in België aankomt, maar dan een job vindt en dus zich als werknemer zou willen inschrijven. Op welk moment en hoe kan die wijziging van status nog aangeven terwijl de procedure hangende is? Want zoals we gezien hebben, kan die procedure tot 6 maanden duren. En lijkt het ons dus nodig om daar te verduidelijken hoe dat mogelijk is en om dat zeker ook in ruimere situaties mogelijk te maken. Wij begrijpen dat dat nu eigenlijk alleen maar gedurende de eerste 3 maanden mogelijk is, omdat dan nog bijkomende documenten kunnen voorgelegd worden. Maar het lijkt ons dat dat toch ook ruimer mogelijk zou moeten zijn om een en ander efficiënter te organiseren en te vermijden dat er nog een bijkomende, een tweede nieuwe aanvraag moet worden ingediend op basis van het nieuwe statuut. Dus dat zou ons inziens verduidelijk moeten worden en ook de EU-burgers zouden beter moeten geïnformeerd worden dat het ook wel belangrijk is dat ze de autoriteiten op de hoogte brengen van een wijziging van hun status. Dan een laatste puntje wat betreft de documenten en dat is eigenlijk in het algemeen een punt dat terugkomt over de hele procedure, over alle actoren, stellen wij vast dat er toch echt een grote nood is aan duidelijkere richtlijnen en ook publieke richtlijnen. Dus we zouden eigenlijk voor pleiten om dat heel duidelijk, zoals Roosmarie al zei, op een publiek beschikbare website te zetten en te zorgen dat die informatie ook overal hetzelfde is. Dus zowel de publieke website als de richtlijnen die aan gemeentes worden gegeven en daar ook aandacht te besteden bij, laten we zeggen, de minder evidente categorieën. En we zien dat bijvoorbeeld voor werknemers en kernfamilieleden daar in het algemeen vrij duidelijk en goed geweten is, maar voor andere categorieën, EU-burgers en familieleden, die meer atypisch zijn, en denk aan de zogenaamde andere familieleden uit artikel 47.1 of de werkzoekende, om er maar één te noemen, daar zien we toch dat de richtlijnen minder duidelijk zijn en dat dus ook mensen zoekende zijn en niet goed weten waar ze aan toe zijn. Dan kan ik overgaan naar het stukje over duurzaam verblijf. Dus zoals gezegd in de procedure, eens een persoon in de regel 5 jaar in België verblijft, kan die dan duurzaam verblijf aanvragen en bekomen. Nu ook daar zien we op 2 punten dat de wetgeving ons inziens niet volledig in overeenstemming is met de burgerschapsrichtlijn. Daar opnieuw wat de termijn betreft, de richtlijn voorziet daar ook zo snel mogelijk. Terwijl in de Belgische wetgeving staat er inderdaad ook zo snel mogelijk of binnen 5 maanden. En in de praktijk zien we dat dat toch ook eerder naar die 5 maanden toe gaat. Dus ook daar zouden we pleiten voor een kortere termijn. En dan zijn er een aantal uitzonderingen op die termijn van 5 jaar voorgeschreven in de burgerschapsrichtlijn, waarvan België de meeste correct heeft omgezet, behalve 1 zeer specifieke uitzondering die we hier nog eens hernemen. Dat betreft een persoon die eerst als werknemer in België verbleef en dan nadien in een andere lidstaat gaat werken als grensarbeider, maar wel zijn verblijf in België behoudt, die kan na een kortere periode al in aanmerking komen volgens de richtlijn. En dat staat niet als dusdanig in de Vreemdelingenwet.
Dat wat betreft wetswijzigingen, ik kan hier misschien nog kort aan toevoegen dat ook hier bij deze fase dezelfde punten die Rosemarie heeft aangehaald wat betreft de digitalisering van de procedure, dat we ook in onze aanbevelingen opnemen om dat ook in deze fase zoveel mogelijk te doen. En dan geef ik graag het woord verder aan collega Johan Toons voor de rest van de aanbevelingen. Dankjewel, Wout. Bonjour tout le monde. Goedemorgen. Ja, Rosemarie en Wout hebben beide eigenlijk al een aantal aanbevelingen geformuleerd voor de verschillende fasen van de aanvraagprocedure. Nu, we dachten dat het goed was om een samenvattende slide te maken waarbij dat we uiteindelijk drie punten samenvatten die de werking van alle actoren in de verblijfsprocedure te goede komen. We hebben eigenlijk al vaak gesproken over de digitalisering in de aanmeldingsfase, de digitalisering met betrekking tot de woonstcontrole. Heel belangrijk is inderdaad dat er ook een digitalisering is, dat we een online nationaal platform hebben waarbij DVZ, de gemeente, tussen DVZ en de gemeente onderling informatie kan uitgewisseld worden. Tweede heel belangrijk punt, dat is ook al aangestipt geweest, is het noodzakelijk dat alle richtlijnen van DVZ, zowel in de GEMCOM-fiches als de syllabus, dat die ten allen tijde worden in overeenstemming gebracht met wetswijzigingen of rechtspraak. En dat die updates, zowel van de GEMCOM-fiches als de syllabus, dat die gelijktijdig gebeurt, wat nu helaas niet het geval is. Ten tweede raden wij toch ook aan dat die richtlijnen van DVZ ook op de website beschikbaar zijn, zoals Rosemarie heeft reeds gesteld, op de website beschikbaar zijn, zodat die niet enkel ter beschikking staan van de gemeente, maar dat die ook openbaar zijn, transparant en voor iedereen duidelijk en duidelijk ja, toegankelijk. En dan een laatste puntje, is het ook belangrijk van toch wel even stil te staan bij de rol van de gemeente en DVZ. Een heel belangrijk puntje dat telkens in de studie aan bod kwam, is dat enerzijds er nood is aan versterking van mankracht bij DVZ, indien men alle aanvraagdossiers die bij hen, naar hen worden doorgestuurd, om die te kunnen behandelen. Ten tweede, naast voldoende mankracht, is het natuurlijk ook belangrijk dat de gemeente, dat zij de nodige ondersteuning, maar ook de nodige training verkrijgen om de technische vaardigheden te verwerven die noodzakelijk zijn om de aanvraagprocedures in goede banen te leiden. En een laatste puntje is dat wij ook aanbevelen dat de gemeenten betrokken worden, geconsulteerd worden wanneer er wets- of beleidswijzigingen zijn. En daar zou bijvoorbeeld het platform van de Vereniging voor Steden en Gemeenten zou bijvoorbeeld wat dat betreft een goed platform kunnen zijn en eventueel dan ook de Vlaamse Vereniging uitgebreid kunnen worden naar de andere regio's, waarbij dus duidelijk de gemeenten mee aan tafel zitten wanneer zich wijzigingen aandienen. Volgende slide, alsjeblieft. Ja, in de studie hebben wij natuurlijk ook gekeken wat de impact is van de verblijfsprocedures op de toegang tot arbeid en sociale en fiscale voordelen. Nu, algemeen kan gezegd worden dat de verblijfsprocedures in principe eigenlijk geen impact hebben op de toegang tot arbeid. Evenwel is daar in studie, het onderzoek dat we gedaan hebben, één uitzondering en dat heeft te maken met de andere familieleden. De familieleden van artikel 47, dat deze familieleden helaas eigenlijk geen toegang hebben tot de arbeidsmarkt als werknemer, tot zij een verblijfsdocument hebben bekomen. En dat zelfs indien zij een verblijfsdocument bekomen als gezinsleden, en ik heb het hier natuurlijk over de andere familieleden die geen onderdaan zijn van de Europese Unie,
Ook al bekomen zij een verblijfsdocument, dat zij nog steeds geen toegang hebben tot de arbeidsmarkt om een zelfstandige activiteit uit te oefenen, tenzij zij in het bezit worden gesteld van de beroepskaart. En dat is natuurlijk in strijd met de burgerschapsrichtlijn artikel 23, die duidelijk stelt dat de gezinsleden, familieleden die een recht op verblijf hebben, ongeacht hun nationaliteit, toegang moeten hebben tot de arbeidsmarkt. Volgende wetswijzigingen die zich aandienen, heeft te maken met de wet van 2002 met betrekking tot het recht op maatschappelijke integratie en de OCMW-wetgeving van 1976. Dat beide wetgevingen eigenlijk voorzien dat EU-burgers en hun gezinsleden recht hebben op maatschappelijke integratie, OCMW-dienstverlening wanneer zij een werkelijk verblijf hebben in België, een verblijf van meer dan 3 maanden. Maar er wordt ook gesteld dat zij geen recht hebben op maatschappelijke integratie of maatschappelijke dienstverlening gedurende de eerste 3 maanden van hun verblijf. Nu, dit is ook weer in strijd met de burgerschapsrichtlijn, artikel 24, die duidelijk stelt dat het recht op bijstand eigenlijk niet mag ontnomen worden gedurende de eerste 3 maanden voor de werknemers, de zelfstandigen en diegenen die hun statuut behouden. En dat is bijvoorbeeld zeer belangrijk als we te maken hebben met een werknemer of een zelfstandige die bijvoorbeeld tijdens het eerste jaar onvrijwillig werkloos wordt en in die zin en nog een verblijf dan heeft van een 6 maanden. Volgende slide graag. Wout heeft daar ook al allusie op gemaakt. Wat in de wetgeving staat, de OCMW-wetgeving staat, dat er geen recht is op maatschappelijke dienstverlening van zodra dat er uiteindelijk een uitvoerbaar bevel uitgevaardigd is om het grondgebied te verlaten. Nu, uitvoerbaar bevel betekent natuurlijk, zoals Wout reeds heeft gezegd, dat een negatieve beslissing op zich geen uitvoerbaar bevel is. En zolang dat een schorsend beroep hangende is of de beroepstermijn loopt, is er nog geen uitvoerbaar bevel. Nu, zoals Wout reeds zei, heeft DVZ op dit ogenblik de instructies aan de gemeente om de personen die de EU-burgers en gezinsleden die een negatieve beslissing hebben ontvangen, om die te schrappen uit het Rijksregister. En door de schrapping uit het Rijksregister zien we dat er een divergentie is tussen de OCMW's wat betreft de uitkering van de maatschappelijke dienstverlening. En waarbij sommigen op dat moment die uitkering meteen stopzetten, anderen wachten kijken naar de datum van de negatieve beslissing. Dus daar inderdaad, naar Wout's aanbeveling, moet daar een eenduidig standpunt worden genomen en moet de maatschappelijke dienstverlening verder gezet worden en mag er geen schrapping uit het Rijksregister zijn tot het definitief is. En dan graag nog twee puntjes verduidelijken. Ja, we merken allemaal, en we hebben dat ook gemerkt voor onszelf in de studie, dat de impact van de verblijfsprocedures op de sociale rechten een zeer moeilijke materie is. En als wij als experten eigenlijk al vaak moeite hebben om ons door de materie te loodsen, is het natuurlijk zeer belangrijk dat dit ook voor de burgers op een heel duidelijke manier en hen heel duidelijk die informatie wordt verschaft wat de impact van een verblijfsprocedure of de impact van een wijziging van het statuut, wat die impact is op eigenlijk hun sociale rechten. En daar kan bijvoorbeeld op de website van DVZ de noodzakelijke informatie voorzien worden, eventueel via doorverwijzing naar de Europese website. Wij begrijpen ook van de gemeente dat zij onmogelijk heel die materie onder de knie kunnen krijgen. Maar ik denk dat het wel belangrijk is dat er een sensibilisering naar de gemeente gebeurt. Dat zij weten dat een verblijfsprocedure inderdaad een impact kan hebben op sociale rechten. En dat zij dus ook weten waar ze de personen in dat geval, in geval van vragen, moeten doorverwijzen. En dan
had ik graag nog een aantal punten, zeer belangrijke punten, even doorgenomen. Tijdens het onderzoek zijn we constant op heel wat pijnpunten gestoten, die ons telkens die uiteindelijk buiten de scope van de studie vallen, maar die, waar het duidelijk van was dat die wel een heel belangrijke impact hadden op het geheel van de studie. En we hebben hier een aantal van die punten opgelijst. Enerzijds is het gebruik van de talen door de gemeente in de interactie met de burger. We hebben natuurlijk de nationale wetgeving in verband met het gebruik van de talen door de gemeenteambtenaren ten aanzien van de burgers, waarin dat duidelijk gesteld wordt dat zij de taal spreken van de regio. En sommige gemeenteambtenaren nemen dat ook heel strikt op. Dus, en daar kan de vraag gesteld worden, is dat nu eigenlijk wel in lijn met de Europese wetgeving en het vrij verkeer? Zoals Ellen in de introductie reeds zei, wij hebben ons in de studie eigenlijk gefocust op de gemeentelijke praktijken. En het zou natuurlijk ook interessant zijn om even te gaan kijken wat zijn de ervaringen en de perceptie van de EU-burger en hun familieleden zelf wanneer het komt, wanneer het te maken heeft met de inschrijving bij de gemeente. Een ander heikel punt is de visumvereiste voor de derde landen familieleden. De wet schrijft duidelijk voor dat zij voor binnenkomst in het bezit moeten zijn van een paspoort en een visum indien zij niet onder de visumvrijgestelde vallen. Zij kunnen niet langer een visum D bekomen, enkel nog een kortstondig businessvisum om België binnen te komen. En dat, daarbij stelt zich de vraag, is dat wel in lijn met de Europese rechtspraak? Maar stoten we ook op een, laten we zeggen, discriminatie ten aanzien van de derde landen familieleden, van derde landers, die uiteindelijk een meer positieve behandeling genieten via het visum D en daardoor ook veel gemakkelijker doorstromen in de hele inschrijvingsprocedure en ook geen beperkingen ondervinden met betrekking tot het reizen. Woonscontrole, we hebben het daar al over gehad. Woonscontrole is uiteindelijk op dit ogenblik niet gestandaardiseerd, ook niet efficiënt. Het hangt van de praktijken af van de gemeente. Wij weten dat er plannen zijn, intenties zijn om dat te digitaliseren. Het is natuurlijk ook belangrijk om eens te gaan kijken wat gebeurt er in geval ook naast de standaardisatie, in geval van een negatieve woonscontrole. Vaak een woonscontrole kan ook, ja, dat kan zich ook gebaseerd zijn negatief op een vergissing. Wat zijn uiteindelijk de mogelijkheden, de beroepsmogelijkheden? Wat wordt er gedaan in de praktijk? Is er mogelijkheid tot effectieve daadwerkelijke rechtszetting? Dus dat we daar even de beroepsprocedures doorlopen. En dan de gedetacheerde ten laatste. En wij weten ook dat recentelijk in de syllabus, naar aanleiding van Brexit en de overgangsperiode, dat gedetacheerde werknemers helaas niet meer eigenlijk als werknemer worden gekwalificeerd voor de inschrijving bij de gemeente, maar eerder als beschikker van voldoende inkomsten. En dat natuurlijk ook een enorm gelooflijke impact heeft, niet alleen op de doorlooptijd van de inschrijving, want het dossier moet dan doorgestuurd worden naar dienstvreemdelingenzaken voor goedkeuring, maar anderzijds ook dat er veel meer documenten moeten worden voorgelegd. En ook hier stelt zich de vraag van ja, is dat eigenlijk wel in overeenstemming met de Europese wetgeving? Dus zoals jullie zien, een heel aantal punten waarvan dat we hopen dat we die nog verder kunnen uitklaren naar de toekomst. Mag ik dan nu het woord geven aan mijn collega Anthony Valken om de aanbevelingen met betrekking tot onmiddellijk inschrijvingssysteem uit de doeken te doen. Dank u wel. Merci beaucoup. Bonjour à tous. Dans le chapitre 6, nous contemplons la possibilité d'un système d'inscription immédiate la proposition du gouvernement de remplacer la loi du 15 décembre 1980 par un code sur la migration présente une opportunité pour entreprendre une réforme de la procédure d'enregistrement des citoyens européens et des membres de leur famille. Alors, plusieurs options ont été envisagées
en se fondant sur l'étude comparative des procédures qui sont applicables chez nos voisins, donc aux Pays-Bas, en France, au Luxembourg, en Allemagne et aussi en Italie. Et cette étude est contenue au chapitre 4 du rapport. Nous avons retenu la dernière option, c'est-à-dire une procédure d'enregistrement immédiat, comme c'est le cas au Luxembourg. Donc, on peut passer à la prochaine diapositive. Merci. Alors, comment est-ce que cette procédure d'enregistrement immédiat va fonctionner? Je vais donc vous donner un aperçu d'étape par étape de ce système. En ce qui concerne la phase préparatoire, la refonte du site de l'Office des étrangers qui est en cours devrait permettre des informations détaillées qui sont mises à disposition des citoyens européens et des membres de leur famille. Il faudrait que ces informations donnent un aperçu étape par étape de la procédure d'enregistrement. Il faudrait aussi, pour faciliter la tâche, mettre en place un outil d'auto-évaluation qui permet de pouvoir permettre aux citoyens européens et aux membres de leur famille de savoir quels sont les documents à fournir et les autres formalités telles la légalisation ou les traductions certifiées. Il faudrait aussi qu'il y ait un formulaire d'inscription qui peut être complété en ligne et aussi un lien vers les services d'aide qui permettent aux citoyens européens d'obtenir de plus amples informations au sujet des procédures à suivre. En ce qui concerne la prochaine étape, on peut passer à la prochaine diapositive, merci. L'inscription, donc cette procédure d'inscription immédiate, au moment de l'introduction de la demande, l'obligation d'inscription dans les 3 mois suite à l'arrivée serait maintenue. Il y aurait une possibilité d'introduire une demande en ligne ou en personne. Le délai pour obtenir un rendez-vous serait un maximum de 2 semaines et au moment de ce rendez-vous, toutes les preuves devraient être fournies au moment de la demande. Donc, il n'y aurait plus de délai de 3 mois pour fournir la documentation. Bien sûr, cela nécessite un accès à des informations suffisantes sur les procédures d'enregistrement et les modes de preuve. En ce qui concerne la phase suivante, donc là, il y aurait une vérification des conditions par les communes qui vont évaluer si le citoyen européen les membres de leur famille remplissent les conditions qui sont mises au séjour et donc conformément aux articles 40 et 40 bis de la loi du 15 décembre 1980 ou du code sur l'immigration, si cela va être le cas. Il y aurait donc une évaluation sur base de schémas approfondis et de checklists qui seraient donc fournis par l'Office des étrangers pour les communes et qui seraient aussi mises à disposition du public. Il y aurait une vérification des documents d'identité, comme c'est le cas en ce moment, en application de la circulaire Europa par la police. Alors, cette procédure, pour qu'elle soit plus rapide, devrait être mise en œuvre de manière électronique. Alors, il y a des possibilités que ça se fasse via l'application Wokodo, donc, qui est la même application pour le contrôle de domicile, ou alors une nouvelle application qui serait reliée à la plateforme Focus de la police. Sur le long terme, bien sûr, les communes devraient être dotées d'équipements qui permettraient la lecture sur place des informations électroniques qui sont contenues dans les passeports et les cartes d'identité. Et ça, c'est en prévision des nouvelles normes techniques de sécurité qui ont été adoptées au niveau européen en 2019 et qui devraient être d'application dans les 10 années prochaines. Suivant cette vérification, la commune confirme que les preuves ont été fournies, un document provisoire d'enregistrement électronique sera émis et on pourrait se baser sur l'annexe 8 ter qui a été instaurée par
l'arrêté royal de juin 2020. Le demandeur serait inscrit au registre d'attente et recevrait un numéro national. Une copie de la documentation et la fiche de synthèse, une fiche de synthèse qui reprend toutes les informations au sujet du demandeur, de la demanderesse, serait envoyée par voie électronique à l'Office des étrangers. Alors, si on passe à la prochaine diapositive, s'il vous plaît. Les conditions ne sont pas remplies, bien sûr, les communes conservent le droit de refuser la demande si les conditions mises au séjour ne sont pas remplies. En cas de décision négative, il y aurait un droit d'être entendu et un nouveau droit, un recours administratif devant l'Office des étrangers. Ça reprend l'ancien recours administratif d'une manière ou d'une autre qui existait avant la mise en place du Conseil du contentieux des étrangers. Et il y aurait bien sûr une possibilité par la suite aussi de faire un recours, comme c'est le cas actuellement, devant le Conseil du contentieux des étrangers. Il y aurait la possibilité pour les communes de demander un avis s'il y a vraiment une situation très complexe l'idée serait d'avoir une réponse dans les 7 jours. Alors, de plus, bien sûr, l'Office des étrangers conserverait ses compétences pour intervenir et effectuer un retrait sur base de l'article, ce qui est prévu par l'article 42 bis de la loi du 15 décembre 1980. Pour la phase qui concerne donc le contrôle du domicile, cela se ferait dans les 15 jours suivant l'introduction de la demande, comme c'est prévu par la législation actuelle. Cette procédure devrait donc être complètement numérisée via l'application Wokodo. En cas de refus, il y aurait un droit d'être entendu par la police communale ce qui serait nouveau, et il y aurait, comme c'est le cas, un droit à un recours administratif et devant le SPF intérieur, et en cas de recours judiciaire, cela se ferait devant le Conseil d'État. En cas de contrôle positif du domicile, la carte EU ou la, qui est délivrée aux citoyens européens, ou la carte F qui est délivrée aux membres de leur famille, serait délivrée dans un délai d'un mois à compter de la date de la demande et donc 15 jours après le contrôle effectif du domicile. Et dans ce cas-là, il y aurait une inscription au registre des étrangers. Les voies de recours, bien sûr, seraient maintenues comme c'est le cas pour l'instant. Voilà, donc ça c'est pour un très bref aperçu donc procédure que nous proposons en cas de réforme du système, du cadre juridique actuel, qui donc permettrait la délivrance immédiate d'un document de séjour suite à l'introduction d'une demande d'inscription par les citoyens européens et les membres de leur famille. Donc voilà, j'ai fini. Vous trouverez bien sûr de plus en plus d'informations à ce sujet dans le chapitre 6 pour la suite, nous allons passer donc à une possibilité pour vous permettre de poser des questions. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Anthony, Ellen, Jo, Rosemary en Wout. We gaan inderdaad naar de Q&A omschakelen. We zijn redelijk goed op tijd, dus dat is altijd fijn. Ik stel voor dat de personen die een vraag gesteld hebben al in de chat, als zij een hand opsteken, dan kunnen ze die misschien ook zelf stellen en toelichten. Ik heb in elk geval vragen genoteerd van Sylvia, Sofia en Pauline. Zijn er mensen onder hen die die vraag even kort willen toelichten? Dan steken jullie je hand op, vous levez la main, et ensuite, voilà, vous pouvez poser les questions que vous avez posées dans le chat. Sinon, vous y allez ou vous n'y alliez pas? Sinon, moi, je veux bien. Sylvia, alsjeblieft. Misschien moet je je kort ook even voorstellen. Hallo iedereen, mijn naam is Sylvia Basic. Ik werk bij Atlas Integratie en Inburgering Antwerpen en wij geven juridisch advies, onder andere aan uniburgers en hun familieleden.
En ik stel wel vast in de praktijk dat situaties soms complex zijn en dat mensen soms niet in een bepaald hokje te plaatsen zijn en dat er eigenlijk geen mogelijkheid is om in meerdere hokjes tegelijk te gaan zitten. Als er moet geoordeeld worden over, krijg jij een inschrijving ja of nee? En dat zou wel een meerwaarde zijn en ik vroeg me af of dat in het rapport een plekje heeft gekregen als aanbeveling. Ik wil die vraag anders wel beantwoorden in naam van het consortium. Het is een hele goede vraag, Sylvia. En zover ik me kan herinneren, hebben we ze niet expliciet besproken. Dus misschien hadden we met jou ook een interview moeten doen. Het zou een goede input geweest zijn. Want ik denk dat ze wel heel, heel terecht is. Inderdaad, soms zijn situaties niet helemaal duidelijk. En daar zou ik altijd als advies geven om voor de meest zekere categorie te gaan. En dan komen we terug bij ons punt over dat er heel duidelijke richtlijnen moeten zijn. En dat vaak, als je eigenlijk naar de kern kijkt van wat het EU-recht vraagt, dat dat eigenlijk vaak niet zo heel uitgebreid is. Hè. Een werknemer is al heel snel een werknemer en een zelfstandige is al heel snel een zelfstandige volgens het EU-recht. Maar in de Belgische richtlijnen gaat men vaak veel strenger zijn. Nu denk ik, sowieso moet er een keuze gemaakt worden tussen ofwel als EU-burger zelf ofwel als familielid. Ik denk dat daar weinig mogelijkheid is om die te combineren. Dat zijn twee aparte sporen. Ik denk binnen de EU-burger zelf is het misschien wel een interessante vraag. Misschien kunnen de sprekers later, de gemeenten of de DVZ-vertegenwoordiger, op terugkomen. Of dat het mogelijk is om inderdaad verschillende hokjes dan aan te vinken. Neem nu iemand die deeltijds werknemer is en deeltijds zelfstandige. En dan documenten met betrekking tot al die activiteiten voor te leggen en hoe dat dan beoordeeld wordt. Ik denk dat daar iets voor te zeggen is dat dat mogelijk zou moeten zijn. Plus, als de situatie verandert, en dat komt dan terug op mijn punt van de statuutwijziging, dat is wel een aanbeveling die we hebben opgenomen, dat tijdens de procedure mogelijk moet zijn om dat aan te geven. Dus als iemand bijvoorbeeld eerst slechts deeltijds werkt en dan nadien een uitbreiding van zijn arbeidsovereenkomst krijgt, moet dat zeker mogelijk zijn om dat aan te geven. Dus ik denk, misschien kunnen we straks op terugkomen in de discussie met de andere met de betrokken actoren, of dat er een mogelijkheid is om twee categorieën aan te duiden en daar bewijzen van voor te leggen. Lijkt me zeker interessant. Ja. Hartelijk dank, Wout. Bedankt voor uw vraag, Sylvia. En ook goed, Wout, om de bal al wat door te spelen naar de sprekers straks. Er was nog een vraag van, er was een andere vraag van Sofia. Sofia had een probleem met de handopsteking, maar Sofia, als je het woord wil nemen, dan kan je graag het woord nemen nu. Ja, goedemorgen iedereen. Mijn naam is Sofia Spijbroek en ik ben jurist vreemdelingenrecht bij OCMW Gent. En ik ondersteun zowel beleidsmatig als de maatschappelijk werkers bij de bepaling van statuut en recht op steun van alle statuten. Maar wij hebben een hele grote doelgroep Unieburgers in Gent, dus ook vooral rond die doelgroep. Wat ik heel veel ervaar, is vooral het feit, het is hier ook al een stuk aangehaald, maar nog verder dan het feit dat men dus inderdaad vraagt, werd meermaal gezegd dat er wordt afgevoerd, geschrapt wegens verlies van verblijfsrechts, vanaf dat de beslissing bijlage 2021 wordt afgeleverd en ook tijdens de schorsende beroepsprocedure. Is het zelfs niet vanaf de beslissing wordt afgeleverd in de praktijk, maar het is gewoon vanaf de beslissing wordt genomen. En dus zelfs voor de kennisgeving of betekening aan betrokkenen, wat voor mij toch een ernstige juridische fout is, omdat een beslissing geen juridische gevolgen kan sorteren voordat die betekend is aan betrokkenen kennis heeft, ook beroepstermijnen en zo lopen niet vanaf dan. Dus wat krijg je dus? Dat er al een afvoering gebeurt, maar die gebeurt wat later dan de datum van de beslissing en achteraf met terugwerkende kracht. Dus de burger zelf is nog niet op de hoogte op het moment dat eigenlijk die afvoering al is gebeurd. Nu, het tweede probleem is dat terecht ook aangehaald volgens de OCMW-wetgeving, moet er eigenlijk
een definitieve beslissing zijn en een uitvoerbaar bevel. En sinds een aantal jaren is het zo dat die bijlage 2021 niet meer onmiddellijk gepaard gaat met een bevel als er een schorsend beroep mogelijk is. Hè. Maar het gaat nog verder in die zin dat de DVZ sinds die rechtspraak die bepaald heeft dat er niet onmiddellijk meer een bevel mag aangekoppeld zijn, heeft beslist om aan Unieburgers geen bevelen meer uit te vaardigen. Behalve in uitzonderlijke omstandigheden als de beslissing ook gebaseerd is op openbare orde, nationale veiligheid, fraude. Wat krijg je dus dat er, als er een bijlage 20 is of een bijlage 21 is of... En men gaat niet in beroep en beroepstermijn verstrijkt. Het wordt definitief. Of men gaat wel in beroep en er komt een RVV-verwerpingsarrest. Dat er geen bevel volgt. Wat volgens de OCMW-wetgeving betekent dat die personen gewoon verder recht hebben op steun. En dat is een probleem, want er zijn heel wat gemeentes die... toch de steun stopzetten op datum van de afvoering, dus zelfs voor de betekenis van de beslissing. En er zijn OCMW's, lijkt Gent, en het is geen verwijt naar andere OCMW's, het is zeer complex, waar wij dus tot nu de wetgeving volgen en wachten totdat er een bevel komt, maar die komt er niet. Hè. Met als resultaat dat je absurde situaties krijgt in de praktijk, waar iemand bij het OCMW van Gent, een bijlage 21 bijvoorbeeld, heeft, hè, die definitief is maar geen bevel, verder steun krijgt als hij aan de voorwaarden voor de rest voldoet, beslist te verhuizen buiten Gent, daar een huurwaarborg, een eerste huur betaalt en woning heeft gevonden, daar dan te horen krijgt, maar je krijgt geen steun, dan eigenlijk terug wilt naar Gent, maar dan mijn schuld zit van huurwaarborg, huurcontract, en dan krijg je echt van die absurde situaties in de praktijk. En zo kan ik nog een heleboel zaken opsommen die voor problemen zorgt. Nu, DVZ, en ik begrijp het van hun kant, wil geen bevelen aan Unieburger voor een stuk, hè, omdat het veel werk is, geen uitvaardigen, enerzijds omdat dat... In heel veel werken, ze moeten alles motiveren bij de beslissing en daarna nog een keer opnieuw bij het bevel, of dat er nieuwe elementen zijn, of dat je toch niet onder een van de hoedanigheid valt. En Unieburgers, behalve zeer uitzonderlijke omstandigheden weer, maar als er kunnen niet gedwongen het land uitgezet worden, dus dat bevel is veel nutteloos werk voor hen. Begrijp ik, maar het heeft wel enorm gevolgen voor de OCMW-steun en het aanzuigeffect. En de absurde situatie als mensen dat weten, die zelfs in het verleden nog een bevel hebben gehad en zonder wettig verblijf zijn, die zouden kunnen zeggen, ik weet dat ik geen werk heb, maar ik ga ze aanvragen een bijlage 19 als werknemer. Ik weet dat er een bijlage 20 gaat volgen, maar geen probleem, er komt toch geen bevel. En die bijlage 19 als werknemer, als ik daarop sta, ook al heb ik de bewijzen niet bij de aanvraag, ik heb onmiddellijk recht op steun, want die mogen niet 3 maanden uitgesloten worden. En zo krijg je van die absurde situaties. Dus mijn bijkomende aanbeveling is dat ook voor nieuwe wetten het heel belangrijk zou zijn of GEMCOM-instructies of richtlijnen, dat niet alleen de DVZ meer nauw samenwerkt en betrekt de gemeente, de diensten burgerzaken, maar ook de OCMW's of een aantal experten van de OCMW's of met de toelagende overheid, de POD Maatschappelijke Integratie. Die dan ook soms nog een keer eigen regeltjes heeft. Het is dus zo dat dat enorm aan elkaar gelinkt is. De doelgroep van Unieburgers, een grote niet allemaal, zijn er toch zeker wat de immers betreft, die allemaal toch nood hebben aan OCMW-steun. Dus dat was eigenlijk iets belangrijk waar dat ik dagelijks mee worstel en waar we niet aan uitgeraken hoe dat we dit opgelost krijgen. En ik heb de indruk dat de POD dan eerder in de richting wil gaan om in de toekomst, of het gevoel, dat is, staat niet vast nog, hè, maar dat is wat ik hoor en opvang, om dan maar voor iedereen de steun niet meer te betoelagen en te vragen om toe te stoppen vanaf die afvoering. Dus nog voor de beslissing is betekend. Maar dat is, dat is echt een probleem. Gewoon omwille van het feit dat die bevelen niet volgen. Dus ik heb toch iets van... Er is geen zekerheid voor. Dat is gewoon dingen die de ronde gaan. Absoluut geen zekerheid. Ik begrijp dat we daar iets aan moeten doen. Dat die mensen niet oneindig in Skeun kunnen zijn. Als er een bevel was, waren ze zonder wettig verblijf. Maar het moet wel op een juridisch correcte manier. Hè? Behoorlijk bestuur en de rechtsstaat. Sorry dat ik het zo lang het woord daarover neem. Maar het is zeer, zeer essentieel. Ja. En het is iets met veel gevolgen. Ja. Hartelijk dank, Sofia. Ik zou willen eens kijken wie van de sprekers daarop in
wil gaan. Ik denk ook dat dat misschien wel iets is dat zal opgepikt worden nadien, maar ik denk toch een eerste reactie zou toch wel goed zijn, denk ik ook. Het is een grote complexiteit, maar toch ook met enorm veel impact maatschappelijk. Zowel maatschappelijk, niet alleen lokaal, maar ook boven lokaal. Voelt iemand zich geroepen om die handschoen op te nemen? Ja, Koen, ik kan alleen maar toelichten dat ik volledig onderschrijf wat Sofia heeft gezegd en dat wij dat ook als dusdanig in de studie aan bod hebben laten komen. Mm-hmm. Dat inderdaad de wetgeving schrijft uitvoerbaar bevel en er is geen uitvoerbaar bevel. Dus dat betekent op dit ogenblik dat je ergens in een grijze zone zit en die grijze zone wordt spijtig genoeg dan op dit ogenblik waarschijnlijk heel vaak, en die studie hebben we niet gedaan, maar die veronderstellen we wel op basis van de interviews, waarschijnlijk heel restrictief ingevuld, namelijk dat de steun wordt ontzegd vanaf het ogenblik van de uitschrijving. En dat kan inderdaad voor de betekening van de beslissing zijn. En dat is natuurlijk een zeer restrictieve toepassing en helemaal niet in overeenstemming met de wetgeving. Dus daar moet inderdaad een oplossing geboden worden. En ten tweede, ja, ik volledig akkoord dat wanneer het gaat om de consultatie van de verschillende stakeholders, dus dat zeker het OCMW daar ook een plaats aan tafel heeft om te bespreken wat de impact uiteindelijk van elke beslissing op mogelijke sociale bijstand kan zijn. Ja. Ja, hartelijk dank voor uw reactie. Ik denk inderdaad dat we qua beleidswerk voor Miria en ook in samenwerking met de mensen van het consortium, maar ook met andere actoren naar de pot maatschappelijke integratie, dat is inderdaad een moeilijke kwestie. Maar we gaan dat zeker noteren en ik denk dat we ook in onze hoedanigheid van monitoringorgaan dat precies ook moeten kunnen mee opnemen, omdat we toch in het hart zitten van de domeinen die Miria als federale monitoringbody van de richtlijn moet kunnen meenemen. Al zal dat wel heel challenging zijn, dus ik denk dat we dat eigenlijk wel... daar gaat toch nog veel aan te pas komen, denk ik, om dat allemaal voldoende gecontextualiseerd en met voldoende inschatting van wat er allemaal at stake is in dat geval. Zeker ook omdat als daar zaken rond gebeuren, moeten we zeker zijn dat die met hetzelfde impact en met dezelfde benadering in alle gewesten, bij alle gemeenten, op dezelfde manier worden opgenomen. Er was nog een vraag, een goede vraag eigenlijk, die in de chat is gekomen. Misschien dat Ellen daar even op kan antwoorden. Die gemeenten die bevraagd zijn, die gaat u inderdaad niet in de survey terugvinden. Althans, zoals Ellen in haar uiteenzetting heeft toegelicht, het was een hele zware survey. Wij waren ook enorm blij dat zoveel gemeenten daarop hebben geantwoord. Als ik het goed heb, denk ik, hebben we ongeveer 32 van de 36 ongeveer van de gemeenten die survey beantwoord. Maar toch, voilà, Ellen, misschien moet je dat een klein beetje toelichten. Of Rosemarie, of wie dan ook, met veel plezier. Ja, dank u, Koen. Dus inderdaad, we gaan de namen van de gemeenten niet terugvinden in de studie. Dat is een heel bewuste ethische en methodologische keuze. Hè. Het is niet de bedoeling om aan naming en shaming of op een of andere manier en gemeenten in een positief of een negatief daglicht te stellen. Het is een bedoeling om een algemeen beeld te krijgen op de mogelijke diversiteit van inschrijvingspraktijken. En om dat toch te proberen zo representatief mogelijk te doen, heeft ook Miria daar heel veel werk in geleverd om met heel veel parameters rekening te houden om een zo in de mate van het mogelijke representatieve steekproef te verkrijgen. En u kan dat ook lezen in de studie. Er is een hele longlist opgesteld van 40 gemeenten. En gebaseerd op hoeveel Unieburgers wonen er, hoeveel de nationaliteit hadden van een lidstaat in 2017, hoeveel Unieburgers hebben er nu een andere Europese nationaliteit, hoeveel werknemers, hoeveel zelfstandigen zijn er geregistreerd. We hebben ook rekening gehouden met de spreiding over de regio's, minstens één stad of gemeente per provincie. Dan hebben we er ook nog een aantal
gemeenten aan toegevoegd en die niet in die eerste longlist van gemeentes met het meeste Unieburgers voorkwamen. Om toch ook de kleinere, middelgrote gemeentes, om ook dat perspectief toch enigszins mee te nemen. En dus na al die overwegingen en evenwichten zijn we gekomen tot een lijst van 33 gemeenten. Dus eigenlijk was de responsgraad nog beter. Dus en 32 van die 33 hebben inderdaad die survey ingevuld. Dus qua responsgraad is dat denk ik een heel mooi resultaat. Maar de gemeente zelf, hun identiteit, gaan we dus confidentieel behandelen en blijven behandelen. Dank u wel, Ellen. Ik denk, als iemand nu nog de hand opsteekt, dan heeft hij nog een kans. Maar ik zal snel aftellen. 5, 4, 3, 2, 1. Oké, dan denk ik dat we nu een korte pauze kunnen nemen. We zien elkaar terug hier om 11 uur stipt. En dan kunnen we, voilà, we kijken met spanning uit naar de reacties van professoren Verschuren en Carlier. En voilà, have a good break. Tot zo.
Nous voilà de retour. We zijn terug. Margot, ik ga jou snel even het woord geven voor een praktische mededeling. Ja, dus de studie staat momenteel ook al online en ik ga zo direct de link delen in de chat. Daar kan de studie terugvinden, de samenvatting van de studie, de appendici van de studie, dus de verschillende country features, ook de enquêtes die zijn afgenomen en een terminology sheet. En als u graag een geprint exemplaar wilt, kan u dat ook via de website en via die link bestellen. Koen, terug naar jou. Dankjewel. Voilà, dan geef ik nu heel graag het woord aan professor Herwig Verschuren, gewoon hoogleraar internationaal en Europees sociaal recht Universiteit Antwerpen, die een immense en lange ervaring heeft met heel veel aspecten van het vrij verkeer en die ook deze studie gepeer-reviewd heeft, waarvoor we u ook bijzonder dankbaar zijn. En ik geef u dan ook bijzonder graag het woord, beste Herwig. Ja, dank u, Koen. Dank u ook om mij te hebben uitgenodigd om bij de voorstelling van dit rapport iets te zeggen. Op de eerste plaats wil ik alle auteurs en het hele consortium toch geluk wensen met dit rapport. Het is zeer vlot leesbaar, zeer goed geschreven. Het bevat een ongelooflijke weelde aan informatie die eigenlijk voor de brede wereld niet bekend was, over de Belgische reglementering, maar vooral over de administratieve praktijk in de verschillende gemeenten. En ik denk dat ik mag zeggen dat deze studie toch wel uniek is in Europa. Ik denk niet dat er in andere lidstaten zulke grondige studie over de dagelijkse praktijk van de registratie van Unieburgers en hun familieleden bestaat. Er zijn een hele reeks van voorstellen die goed zijn uitgewerkt op verschillende niveaus. Voorstellen met betrekking tot de regelgeving, voorstellen met betrekking tot de praktische uitvoering, de informatieverstrekking die toch wel zeer belangrijk is. Vragen voor meer middelen, dat denk ik dat ook iedereen daarmee eens is. En dan het voorstel tot het afgifte van een onmiddellijke afgifte van een registratieformulier. Is toch iets wat heel wat problemen in de praktijk kan voorkomen. Ook bijvoorbeeld met betrekking tot het toegang tot sociale rechten. Ik kom daar nog op terug. En we mogen dus verwachten en hopen, en ik heb ook begrepen dat heel het consortium en Miria de verdere implementatie van deze voorstellen zal opvolgen. Het zal zeker ook opgenomen worden door de commissie ter voorbereiding van het nieuwe migratiewetboek. En ja, dat nieuwe migratiewetboek, we kijken daar allemaal naar uit. Maar tegelijkertijd denk ik dat we toch op onze kievief moeten zijn om te zien hoe dat nieuwe migratiewetboek, als het er ooit van komt, zal uitzien. Nu, voor vandaag ga ik niet ingaan op de details van de studie, maar zou ik graag wat meer een breder perspectief willen openen en twee thema's kort bespreken. De eerste vraag is: welk beeld van het Europees burgerschap krijgen we als we dit rapport lezen? En een tweede thema is: hoe zit het nu met de verhouding tussen het migratierecht en het sociaal recht? Iets waar ik zelf wat onderzoek over doe. En de problematiek van de instrumentalisering van het migratierecht voor het sociaal recht, maar ook omgekeerd van het sociaal recht voor het migratiebeleid. Dus dat zijn de twee thema's die ik zou willen behandelen. Nu, dat beeld van het Europees burgerschap. Zoals u weet, dat Europees burgerschap is ingeschreven in de Europese verdragen door het verdrag van Maastricht in 1992. En dat was een belangrijke breuk, althans op het eerste gezicht, met het marktburgerschap. Dat was ingeschreven in het verdrag van Rome. Je bent maar echt Europees burger als je economisch actief bent. En die economische carcan werd eigenlijk verlaten door de invoering van de notie van Europees burgerschap in 1992. Nu, sommigen waren daar niet erg optimistisch over. Hè. Een beroemde uitspraak van iemand die zei: ja, dit is nothing more than a cynical exercise in public relations. Het is alleen maar wat
politieke pep-talk, maar dat bleek buiten de waard gerekend te zijn. En de waard in dit geval was het Hof van Justitie, dat in de jaren 90 al snel kwam zeggen van ja, maar dat Europees burgerschap, je moet dat toch serieus nemen. En vooral, dat betekent ook dat die Europese burgers niet alleen toegang hebben tot het grondgebied, maar ook toegang hebben tot alle rechten die de andere burgers of de eigen onderdanen van de betrokken lidstaat hebben. En dat lokte bij een Europese commissaris ooit de uitspraak uit dat het Europees burgerschap zou moeten betekenen dat verhuizen tussen een stad in een bepaalde lidstaat naar een stad in een andere lidstaat even gemakkelijk zou moeten zijn als verhuizen tussen twee steden in dezelfde lidstaat. Om een concreet voorbeeld te geven, dat verhuizen van Boekarest naar Aalst even gemakkelijk zou zijn als verhuizen van Aalst naar Gent. Nu, als ik dat rapport gelezen heb, dan denk ik dat we daar nog ver van verwijderd zijn. En dat die dagelijkse realiteit van dat Europees burgerschap, de belofte die dat Europees burgerschap inhield, toch nog altijd niet gerealiseerd is. En ik zou zelfs durven zeggen, minder dan ooit. En meer dan ooit is dat economisch carcan, waar dat oorspronkelijk dat Europees burgerschap in zat, dat het heel moeilijk is om dit economisch carcan los te laten. En uit het rapport blijkt dat dit tot heel wat moeilijkheden, toenemend aantal moeilijkheden, aanleiding geeft. Interpretatieproblemen over de verschillende categorieën. Wie is economisch actief? Wie is nog niet economisch actief? Wie is niet meer economisch actief? Of wie is helemaal niet economisch actief? En de realiteit ter plaatse, de grotere flexibiliteit in economische activiteit maakt dat er een hele hoop grijze zones zijn. En die grijze zones geven dan aanleiding tot interpretatieproblemen en tot toepassingsproblemen. En het rapport heeft heel wat voorbeelden. Hè. Bijvoorbeeld, om als werknemer te worden gekwalificeerd, hoeveel uren per week moet men werken? Richtlijn 12 uur, maar past iedereen dat wel zo toe? Als men kijkt naar de praktijk in andere lidstaten, dat sommige vragen zelfs meer, 15 uur per week minstens. Werkzoekende, wat is de situatie van werkzoekende? We hebben het befaamde GMA-arrest dat moet omgezet worden. Maar wanneer kan iemand aantonen dat hij voldoende kansen heeft, reële kansen heeft om werk te vinden en dus dat statuut van werkzoekende te krijgen? Als ik het rapport lees, dan zie ik dat de verschillende gemeenten daar toch een andere interpretatie aangeven. Dat onderscheid tussen economisch actieve en economisch niet actieve botst dan soms op juridische ambiguïteiten of ik zou zeggen juridische tegenstellingen of contradicties. Johan Toons verwees vanmorgen nog naar het beleid over de gedetacheerden die nu worden beschouwd als self-sufficient of beschikkers over voldoende bestaansmiddelen, wat een heel andere categorie is dan iemand die economisch actief is, terwijl je toch niet kunt ontkennen, inderdaad, dat gedetacheerden binnen de Europese interne markt in dat oorspronkelijke economisch carcan zouden moeten vallen. Maar als men dan hen als beschikkers over voldoende bestaansmiddelen beschouwt, dat zou dan ook betekenen dat ze moeten aantonen dat ze voldoende verdienen. En betekent dat dan een gedetacheerde die te weinig inkomsten heeft? Bijvoorbeeld iemand die opdrachten krijgt vanuit een uitzendkantoor, zeer tijdelijke opdrachten en uitgezonden wordt naar een andere lidstaat. Dat is ook een gedetacheerde. Als hij dan niet over voldoende bestaansmiddelen beschikt, moet hij dan terug? Dat lijkt mij toch een stap te ver te zijn. Ik zie ook dat bepaalde werknemers die effectief ook werken, maar met kortdurende contracten, door sommige gemeenten beschouwd worden als werkzoekenden, met alle extra complicaties, administratieve complicaties, die dat met zich meebrengt. Contradictie ook tussen bepaalde onderdelen van het Europees Unierecht. Iemand die werkloos wordt binnen het jaar heeft volgens de richtlijn nog een verblijfsrecht van 6 maanden, maximum, en wordt dan nadien als werkzoekende beschouwd. Maar wat als iemand die hier een aantal maanden heeft gewerkt,
op basis van de sociale zekerheidsverordening recht heeft op een Belgische werkloosheidsuitkering, die natuurlijk niet beperkt is in de tijd en langer loopt dan die 6 maanden, kan die dan in het statuut van beschikker over voldoende bestaansmiddelen terechtkomen? Dat is zeer onduidelijk. En het rapport verwijst ook naar de complicaties van veranderen van statuten. We hebben het daar straks nog, iemand heeft het daarover gehad. Ja, men kan dus eventueel vallen onder verschillende statuten. En kan men dan veranderen van statuut? En hoe moet dat dan gebeuren? Ik lees in het rapport dat dat helemaal niet vanzelfsprekend is. En dus je ziet dat economische karkaan waarin dat Europees burgerschap is blijven steken, eigenlijk bijna meer dan ooit, dat leidt tot onduidelijke criteria, criteria die niet transparant zijn, toepassingen die verschillen tussen de lidstaten, maar uit het rapport blijkt ook toepassingen die verschillen tussen de gemeenten, wat natuurlijk ingaat tegen het idee dat het Europees recht uniform moet worden toegepast over de hele Europese Unie. En die uniforme toepassing, ik denk dat daar nog heel veel werk aan de winkel is. En soms heb ik het idee dat het een loterij is. Kom je bij een gemeente die minder strikt is in de toepassen van de regels en dat je dan geluk hebt. En in een andere gemeente heb je dan minder geluk. En dan kun je zich afvragen of dat Europees burgerschap nog wel een echt algemeen burgerschap is en of het niet gewoon een vertaling is van wat er sinds het verdrag van Rome staat. Er is een interne markt en ben je deel van de interne markt, dan ben je goed af. Maar kun je niet aantonen dat je economisch actief bent of self-sufficient, dan heeft dat Europees burgerschap niet veel zin. Eigenlijk moet je dat Europees burgerschap verdienen. En het blijkt dat het niet een gegeven is, het idee dat toch oorspronkelijk in het verdrag van Maastricht stond. Nu, het is niet alleen een zaak van de Belgische administratie en de Belgische wetgeving alleen. Ook op het vlak van het Europees Unierecht en de rechtspraak van het Hof van Justitie is het niet altijd even duidelijk. En het Hof van Justitie blaast soms warm en soms koud. Het arrestjobcenter Krefeld van vorig jaar was warm in die zin dat het de ouders die zorgen voor kinderen van voorvarige migrerende werknemers toch toegang gaf tot sociale rechten. Maar in de zomer heb je dan weer een ander arrest gehad over de self-sufficient, de beschikking over voldoende bestaansmiddelen, waarbij het Hof eigenlijk de proportionaliteitstoets die in de Belgische wetgeving staat en in mijn ogen ook in de richtlijn opzij heeft geschoven. Nu kan men zich afvragen, waarom is dat economisch karkan zo belangrijk? En dat brengt mij eigenlijk tot het tweede thema, namelijk de verhouding tussen het migratierecht en het sociaal recht. Dat economisch karkan is ook bedoeld om te verhinderen dat wat men soms noemt het sociaal toerisme tot stand zou komen. Iemand die economisch actief is of self-sufficient, ja, zal ook geen beroep doen op de sociale voorzieningen van het gastland. En ik denk dat dat de politieke context is. De schrik, of die in mijn ogen niet gegrond is, maar toch de bedoeling om via dat migratierecht eigenlijk een dam op te werpen voor de toegang tot sociale rechten. En dat is wat men noemt de instrumentalisering van het migratierecht voor het sociaal recht. Dat migratiebeperkingen worden ingevoerd om te verhinderen dat iemand beroep zou doen op sociale rechten. Migratierecht als poortwachter voor het sociaal recht. En vanmorgen gaf iemand nog het voorbeeld van de complexiteit van de verhouding tussen het migratierecht en het sociaal recht. En waarbij het sociaal recht zo geïnterpreteerd wordt dat men over de nodige verblijfsdocumenten of verblijfsstatuut moet beschikken om een sociaal recht te kunnen verwerven, maar waarbij je situaties krijgt waarbij dat migratierecht niet consequent wordt toegepast, waarbij iemand wordt getolereerd, er wordt geen bevel afgegeven, hoor ik vanmorgen, dus iemand wordt eigenlijk de facto getolereerd op het Belgische grondgebied, maar omdat de verwijsrechtelijke status
betwist is? Krijgt de betrokkenen geen sociale rechten meer of is er een drempel voor de toegang tot sociale rechten, waarbij eigenlijk dat sociaal recht als een soort van stok achter de deur wordt gebruikt voor de betrokkenen om toch maar het land te verlaten, omdat die anders hier in de armoede zou terechtkomen. Dus dan zie je dat het sociaal recht eigenlijk een instrument wordt voor het migratierecht. En dat ziet men ook in andere recente voorbeelden in de Belgische wetgeving. De fameuze 10-jarige verblijfsduurvoorwaarde die onder de vorige regering werd ingevoerd voor de inkomensgarantie voor ouderen en voor de inkomensvervangende tegemoetkoming voor personen met een handicap, waarbij men eigenlijk de toegangspoort tot die sociale rechten afschermt gedurende 10 jaar om te verhinderen dat iemand zogezegd naar België zou komen om dan te profiteren van onze sociale zekerheid. En dat thema, ondanks het feit dat het Grondwettelijk Hof die voorwaarden heeft vernietigd op basis van de standstillbepaling van artikel 23 van de Grondwet, en ondanks het feit dat wat betreft Europese Unieburgers het Grondwettelijk Hof ook gezegd heeft dat je verblijfsduur moet samentellen van tijdvakken van wonen in de Europese lidstaten, is dit jaar nog een gelijkaardige voorwaarde ingevoerd voor de toekenning van het Vlaamse zorgbudget. Het zorgbudget dat bedoeld is om financiële steun te verlenen aan personen die zwaar zorgbehoevend zijn. Ja, dus het is niet zomaar gelijk wanneer dat je dat zorgbudget krijgt. Dus je moet zwaar zorgbehoevend zijn. Nu is er in het decreet ingeschreven dat je dat pas recht hebt als je eerst 10 jaar in Vlaanderen hebt gewoond. Weliswaar met een samentelling van de regels van wonen of samentelling van tijdvakken van wonen in een andere lidstaat. Maar een tweede voorwaarde die in het Vlaamse decreet staat, is dat je ook moet voldoen aan de integratievoorwaarden. En je ziet dat hier het sociaal recht gebruikt wordt voor migratiedoeleinden. Het geïnstrumentaliseerd wordt om doelstellingen in het migratiebeleid te kunnen realiseren. Dus goed, uiteraard grote gelukwensen voor dit rapport dat ongelooflijk goed geschreven is. Zeer veel informatie naar boven brengt die denk ik niet bekend was. Met een hele reeks van aanbevelingen waar alle betrokken partijen mee aan de slag kunnen en zouden moeten. Maar waarbij ook blijkt dat Europees burgerschap zijn belofte niet heeft kunnen waarmaken. Dat het economisch karkan blijft bestaan, maar aanleiding geeft tot heel wat interpretatieproblemen en grijze zones. Die heb ik althans, dat is de indruk die ik heb, die alleen maar groter worden in de mate dat economische migratie en andere migratie flexibeler wordt, andere vormen krijgt en niet meer de klassieke migratie uit de jaren 60 en 70 is van een Italiaanse mijnwerker die hier kwam werken en zijn leven hier opbouwde. Migratie is veel flexibeler, veel diverser van vorm. En dat betekent dus ook dat men niet altijd goed weet hoe daar in het recht en in de praktijk mee om te gaan. Hartelijk dank, professor Verschuren, beste Herwig. En ook voor ons heel interessant dat u op het einde ook de koppeling maakt met de realiteit van de migratiebewegingen, de actoren daarvan, wie zijn die personen, van welke procedures bedienen ze zich. En die diversiteit en de vindingrijkheid soms, maar ook soms de eenvoud van hoe mensen zich kunnen verplaatsen en die rechten kunnen bekomen, voilà, dat zie je dan dat ook helemaal niet meer echt gevat wordt door het instrumentarium waarmee we nu werken. Ik geef nu bijzonder graag het woord aan professor Jean-Yves Carlier, qui est en fait à l'UCL Louvain, donc à l'UCL Louvain, l'Université catholique de Louvain, en fait à la faculté de droit et de criminologie, professeur extraordinaire. Et en fait, sans paraphraser, je peux quand même dire que vous, avec Herwig Verschuren, vous êtes probablement les professeurs qui ont suivi depuis le plus longtemps et pendant les mêmes les époques de développement, en fait,
toute cette législation, ces pratiques, et que vous avez en fait pendant toute cette période aussi en fait fait des publications conséquentes sur cette matière, et donc en fait tout comme professeur Schuhn, vous avez peer-reviewed cette recherche, et en fait voilà, je vous donne la parole, cher Jean-Yves Carlier. Bedankt, heer voorzitter. Merci, Koen, pour ces mots trop aimables. Ik zal nu verder in het Frans gaan. Vous l'avez dit, Koen, au début de cette rencontre, la Belgique n'est certainement pas le plus mauvais élève de la classe européenne en matière de statut des citoyens européens et des travailleurs ou autres agents économiques européens. Mais l'étude montre, et ce que Erwig Verschuren vient de dire, montre qu'il y a tout de même encore beaucoup de travail possible, et au fond, la richesse de cette étude et de ce travail est peut-être de maintenir la Belgique comme leader dans l'évolution de la liberté de circulation des citoyens européens. Alors, je vais faire deux choses. D'abord, deux mots à partir du rapport. Et puis, une question qui élargit un peu les questions que l'on peut se poser, comme l'a fait également Erwig Verschuren il y a un instant. Alors, d'abord, deux mots sur le rapport. Mes premiers mots seront des mots de félicitations, effectivement. Alors, je ne vais pas reprendre ce que Erwig Verschuren a dit, mais ce sont des rapports effectivement qui sont très riches, et rarement il y a eu des études aussi approfondies sur la situation concrète, notamment dans le cadre des réalités communales. Et ma foi, j'ai envie de souligner ça parce que vous savez, les chercheurs et les académiques, un peu comme les politiques, souvent, ils ont un grand plaisir à ne pas être d'accord entre eux. Et je crois qu'il faut tout de même ici souligner que le travail qui a été fourni par cette équipe est vraiment un excellent travail que nous ne pouvons que approuver du point de vue scientifique, même si lors du peer review, nous avions fait différentes suggestions qui ont d'ailleurs été prises en considération pour le rapport final. Mon deuxième mot viendrait sur ce qui, à mon avis, à moyen ou à long terme, est la proposition principale du rapport. C'est la proposition qui a encore été développée par Anthony Valk tout à l'heure, qui se trouve au chapitre 6, option 4 du rapport, intitulé Immediate Registration System, donc Onmiddellijk Inschrijving System, système d'inscription immédiate. Je crois effectivement que cette proposition est très riche, même si elle peut rencontrer certaines difficultés de mise en œuvre, mais elle est très riche, et elle est très riche à mon avis par rapport aux discussions qui ont déjà eu lieu ici sur deux points. Riche d'abord sur un premier point qui est de vraiment faciliter la libre circulation des citoyens européens s'ils savent que quand ils vont s'adresser à une administration communale, que ce soit en personne ou que ce soit ce qui pourrait faciliter les choses pour beaucoup d'entre eux, pas pour tous, et donc il faut maintenir la présentation possible en personne, mais aussi l'idée d'une inscription rapide par un système informatique est quelque chose de très positif également. Et je crois que faciliter ces inscriptions immédiates est vraiment de nature à faciliter la liberté de circulation des citoyens actifs ou non actifs. J'y reviendrai dans un instant, comme Erwig Verschuren aussi. Et je crois que ça va d'ailleurs dans le sens d'un arrêt tout à fait récent de la Cour constitutionnelle. Plusieurs d'entre vous ont probablement vu cet arrêt qui date du 9 décembre, c'est-à-dire de hier, de la Cour constitutionnelle
constitutionnel, c'est l'arrêt 179 de 2021, à la suite d'une procédure engagée par Ryanair à propos de sanctions pour ne pas avoir suffisamment contrôlé des citoyens européens qui utilisaient un vol interne à l'Union européenne. Et le débat, la question posée par la Cour d'appel à la Cour constitutionnelle était de savoir si les citoyens européens pouvaient prouver leur qualité de citoyen européen autrement que par la carte d'identité ou le passeport, et s'il n'y avait pas alors une inégalité, s'ils ne pouvaient pas, comme ce fut le cas en l'espèce, le prouver par d'autres documents qui faisaient preuve de leur droit de liberté de circulation. Et la Cour répond très simplement, et elle a raison, qu'elle ne doit pas répondre à la question parce que le droit européen est très clair là-dessus et la loi belge du 15 décembre 1980, l'article 41 est très clair aussi, c'est que le citoyen européen peut prouver sa qualité de citoyen européen et donc son droit à la liberté de circulation, pas seulement par la carte d'identité ou le passeport, mais aussi par tout d'autres documents utiles et qui seraient par exemple l'inscription ou la carte de séjour délivrée dans un autre État membre. Ce qui ne veut pas dire, et c'est bien montré dans l'étude et ça a été répété tout à l'heure, ce qui ne veut pas dire évidemment absence de tout contrôle, hein. Et il s'agit évidemment de contrôler les documents qui seraient produits et les conditions. Et là aussi, un arrêt récent ici de la Cour de justice de l'Union européenne du 4 mars 2021 donne raison à la Suède de pouvoir contrôler les documents qui sont remis et de, le cas échéant, de refuser un droit de liberté de circulation et de séjour. Ici, un membre de la famille étranger, c'était un Gambien époux d'une Norvégienne en Suède qui était signalé au système informatique Schengen. Donc le contrôle peut être fait, bien évidemment, même si cette forme d'inscription immédiate faciliterait fortement, je crois, la vie concrète des citoyens européens qui circulent. Et le deuxième point positif que je vois, c'est par rapport à la question qui a été posée tout à l'heure par Sylvia Basic, cette question de faciliter le passage d'une catégorie à une autre qui est évoquée dans le rapport mais qui n'est pas facile à rencontrer, et Ruig Verschuren vient encore d'en parler. Il me semble que le mécanisme d'inscription immédiate pourrait à tout le moins comporter au minimum deux catégories, c'est-à-dire la catégorie 1, citoyen européen, Puntandelijn, je suis citoyen européen, et puis 2, est-ce que je me revendique également d'une catégorie d'agent économique, travailleur, demandeur d'emploi ou autre, et là, on remettrait davantage en avant la qualité de citoyen européen qui me donne déjà la liberté de circulation, avec la présomption que je dispose de cette liberté de circulation et que même le cas échéant, lorsque je ne serai plus agent économique pour une certaine période parce que je tombe au chômage, etc., a priori, je conserve tout de même cette liberté de circulation et de séjour aussi longtemps que je ne deviens pas une charge disproportionnée pour les finances publiques de l'État d'accueil, la Belgique. Et donc là, ça donne une présomption également de droit de séjour. C'est vrai, Kuhn l'évoquait, il y a encore des situations complexes, et Ruig Verschuren, dans un instant, il y a un instant, montrait ce problème de la relation entre les droits socio-économiques et la migration, la liberté de circulation. Mais je crois justement que la jurisprudence de la Cour, lorsqu'elle souffle parfois le chaud et le froid, comme l'a souligné à juste titre Erwick il y a un instant, est tout de même une jurisprudence de tous des cas où il y a une demande de droit social par un citoyen européen, demande de droit social ou d'aide sociale. Donc, a priori, le citoyen européen
qui ne s'adresse pas à l'OCME et qui ne fait pas une autre demande de droit social, eh bien, enregistré comme citoyen européen, il conserverait tout simplement son droit de séjour. Il y a une présomption de droit de séjour réel et ce n'est qu'à titre subsidiaire, éventuellement, au moment où il demanderait un droit social, qu'il pourrait là y avoir un contrôle si cela devient une charge disproportionnée pour les finances publiques. Et là, je crois que non seulement c'est en lien avec le statut de citoyen européen depuis Maastricht, non seulement c'est en lien avec l'importance que la Cour a donnée à la citoyenneté européenne, mais c'est en lien avec la directive 2004/38 et le suivi de cette directive sur lequel porte précisément le rapport qui est rendu actuellement. Je rappelle tout de même le considérant numéro 3 de la directive citoyen, de la directive 2004/38, qui nous dit « la citoyenneté de l'Union devrait constituer le statut de base des ressortissants des États membres lorsqu'ils exercent leur droit de circuler et de séjourner librement ». Et on sait que ça, c'était la formule grzelchique de la jurisprudence grzelchique, hein, le français en Belgique précisément, étudiant qui avait demandé une aide sociale temporaire, et c'est cette formule qui est reprise dans la directive, c'est-à-dire il y a la présomption du droit de séjour du citoyen. Maintenant, mon deuxième point, et il est lié tout de même à cela, mais il s'écarte un peu du rapport, et ça n'est pas du tout un reproche, ce n'est pas une question que le rapport devait aborder, mais je crois qu'il est utile dans le cadre de ce débat et aussi dans le cadre, on l'a évoqué à plusieurs reprises, de projets de code de droit des étrangers en Belgique, d'évoquer la question des situations purement internes et des discriminations à rebours. Parce que si on parle des citoyens européens, de la liberté de circulation des citoyens européens et lié à ça de l'égalité entre les citoyens européens, on reste tout de même avec un réel problème avec ces questions des omgekeerde discriminatie, hein, des reversed discriminatie, les discriminations à rebours, c'est-à-dire le Belge qui est un citoyen européen, mais le Belge sédentaire, qui ne circule pas ou qui n'a pas fait usage de sa liberté de circulation et qui, à certains égards, pour lui-même ou pour les membres de sa famille, ne bénéficiera pas de tous les droits liés à la citoyenneté européenne pour le citoyen qui circule. Alors, je vais retenir uniquement deux affaires belges à cet égard pour illustrer mon propos. Cette question, on le sait, elle est très ancienne. Hein. Pendant tout un temps, la Cour de justice de l'Union européenne a dit clairement « je ne peux pas m'occuper de ces situations purement internes ». Même après la citoyenneté, hein, même en 1997, donc 5 ans après Maastricht, quand un juge allemand dans l'affaire Wecker-Jacquet revient devant la Cour pour dire « mais on a un problème à discriminer de la sorte nos ressortissants allemands en Allemagne », eh bien la Cour dit « oui, peut-être, mais ce n'est pas mon problème ». Et puis les choses vont basculer, vous le savez, et je retiens deux moments par rapport à la jurisprudence qui concerne la Belgique. En 2008, l'affaire Zorgverzekering, hein, l'affaire de l'assurance soins de santé pour les personnes qui ne sont plus indépendantes, assurance soins de santé qui existait par un décret en Flandre et qui n'existait pas encore à l'époque pour la région de Bruxelles ou pour la région wallonne. Et la condition initiale qui avait été mise dans le décret, c'était de dire « il faut travailler et résider en Flandre » pour pouvoir bénéficier de cette assurance soins de santé. Et tout de suite, la Commission européenne a dit « ça ne va pas par rapport à la libre circulation des travailleurs ». Un travailleur français de Dunkerque qui va travailler à Gand, à Ghent, doit pouvoir bénéficier de cette assurance soins de santé. « Ok », a dit la région flamande, « on le fait pour le travailleur européen qui vient travailler en Flandre et qui continue à résider dans son pays, mais on ne le fait pas pour le travailleur bruxellois ou wallon qui réside à Bruxelles ou en Wallonie et vient travailler en Flandre. » Et là, c'est un problème qu'on risque de rencontrer de plus en plus
de par l'effet de fédéralisation de nos États dans les prochaines réformes en Belgique éventuellement, mais il n'y a pas que la Belgique, l'Allemagne aussi, et par le cas échéant, le développement de plus en plus de droits sociaux différents entre certaines régions au sein d'un État. Et l'avocate générale anglaise de l'époque, Madame Sharpstone, avait dit clairement à la Cour de justice, nous n'avons pas supprimé les frontières entre nos États pour les remplacer par des frontières dans nos États, entre des régions de nos États fédéraux, le cas échéant. Et je crois qu'il faut rester très attentif à cela parce que cela risque de se développer dans le futur. Et ce qui est frappant, c'est qu'à l'époque, la Cour de justice de l'Union européenne n'a pas suivi l'avocat général et a maintenu sa position de dire « ça ne me concerne pas, il n'y a pas circulation entre États, il y a circulation dans l'État belge, ce n'est pas mon problème ». Mais la Cour de justice avait ajouté quelque chose qui était une demande très claire à la Cour constitutionnelle de Belgique qui avait posé la question, en disant, si dans votre droit, vous avez un principe d'égalité entre vos citoyens, alors appliquez-le, comme moi je l'applique entre les citoyens européens. Et évidemment, nous avons le principe d'égalité des Belges dans la Constitution. Mais la Cour constitutionnelle, avec les problèmes politiques que l'on connaît et l'équilibre au sein de la Cour elle-même, n'a pas tranché la question. Il a dit c'est le législateur fédéral et les législateurs régionaux et communautaires qui doivent trancher la question. La Cour n'a pas voulu l'assumer. Et je crois que c'est un des éléments qui a motivé la Cour de justice 3 ans plus tard, en 2011, dans l'autre affaire qui concernait de nouveau la Belgique, Ruiz-Zambrano, à franchir pour la première fois le pas et à entrer dans ces discriminations à rebours parce que son message n'était pas passé. Alors qu'il faut tout de même être conscient que dans des tas d'autres questions, pensez à la Pologne aujourd'hui ou à l'Allemagne même, on reproche à la Cour de s'immiscer trop dans les affaires internes des États. Là, la Cour faisait exactement l'inverse. Elle disait aux États, occupez-vous de ces problèmes-là. Et si les États comme la Belgique ne l'ont pas fait, elle a fini par entrer en matière. À tort ou à raison, on peut en discuter. Et on sait que Ruiz-Zambrano, c'était aussi parce que c'était des petits-enfants. Mais alors maintenant, on a cette formule, la jouissance effective de l'essentiel des droits. Et la Cour va continuer, elle l'a fait encore dans Chavez-Vilchez en allant encore plus loin en utilisant la charte lorsqu'il est en cause l'intérêt supérieur des enfants. Et peut-être qu'elle continuera et il faudrait peut-être donner la possibilité de cesser ces immixtions que la Cour se sent forcée de faire dans des situations internes aux États. Et là, je crois que la Belgique pourrait redevenir ce qu'elle était. Dans la loi du 15 décembre 1980, initialement, nous avions prévu l'assimilation, notamment des membres de la famille du Belge, aux membres de la famille de l'Européen qui circule, à l'époque agent économique. Je crois que nous devrions revenir à cela et revoir clairement l'article 40 aujourd'hui de la loi du 15 décembre 1980, qui a supprimé cette assimilation, parce que là, je crois précisément que c'est introduire beaucoup plus largement la force de la citoyenneté européenne et de l'égalité entre les citoyens européens. Je m'arrête là. Merci beaucoup. Professeur Carlier, en fait, c'est vraiment une chance que vous avez aussi vraiment analysé la recommandation sur l'immediate procédure qu'en fait que nous proposons ou que les chercheurs proposent dans la recherche. Et donc, en fait, je suis sûr et certain qu'en fait, qu'on aurait encore des réactions par rapport à cela, peut-être de la part des points de vue de la pratique. Mais ça, on entendra bientôt. Mais très juste aussi que vous avez en fait dressé tout le cadre de l'égalité de traitement et toutes les questions de discrimination. On voit qu'il y a autant de statuts
pour le moment, dans le cadre du regroupement familial, il y a vraiment une prolifération presque de conditions et de statuts. Et donc, en fait, voilà, toute la question du traitement égal du citoyen et du Belge, en fait, c'est un enjeu que nous avons perdu en quelque part, en quelque sorte, en cours de route, et que vous avez tellement bien lié aux objectifs de cette étude et du devoir de monitoring que Myria devra assurer ensuite. Je donne avec plaisir la parole à Nick van der Scheuren, die ook peerview was van de stad Gent. Nick heeft ook een academisch verleden, toch? In het begin heeft Nick ook gewerkt aan de Universiteit Gent. En Nick, ik geef je heel graag het woord voor jouw reflecties vanuit de praktijk. Goedemorgen, iedereen hoort en ziet mij? Ja. Goed. Goedemorgen allemaal. Er is mij inderdaad gevraagd om vanuit de gemeentes een aantal reflecties mee te geven. Maar vooraf toch ook van mij uit een woord van dank richting het Federaal Migratiecentrum en het onderzoeksconsortium. Niet alleen voor de spreektijd vandaag, maar vooral voor de uitgebreide kans die lokale besturen hebben gekregen om te kunnen bijdragen aan dit onderzoeksproject. Het is echt een project dat gaat speuren tot aan het loket, bij wijze van spreken. En dat is toch wel belangrijk, rekening houdende met de ervaring dat daar in dat administratief struikgewas, bij wijze van spreken, dat daar toch vaak de principes van de rechtsstaat en behoorlijk bestuur gemaakt of gekraakt worden. Dus vandaar mijn felicitaties met dit onderzoeksrapport. Nu, de studie wordt vandaag voorgesteld, maar ik kan toch zeggen dat er toch al wat impact op het terrein merkbaar is. Dat is op dit moment ad hoc, want ik merk toch dat een aantal gemeentes, naar aanleiding van de bevraging en ook de resultaten die als feedback zijn gekomen, dat een aantal gemeentes toch een aantal dingen zijn gaan bekijken en eventueel zelfs een aantal werkwijzes zijn gaan bijsturen. Niettemin denk ik dat ook de impact van de studie op een meer structureel niveau perfect mogelijk is. Het is een waardevol uitgangspunt voor een verdere afstemming tussen gemeentes. En ik denk dat dat best kan via een aantal overlegplatformen binnen de VVSG, maar ook binnen Burgerzaken Vlaanderen. Te meer ook omdat andere actoren, ik denk aan DVZ en ADIP, dat die ook daar aan tafel kunnen gebracht worden, zodanig dat er meer afstemming tussen betrokken actoren haalbaar wordt. Wat betreft de aanbevelingen zelf van de studie, wil ik hier een aantal aandachtspunten vanuit de gemeente naar voren brengen, met betrekking tot de eventuele verdere uitvoering ervan. En die hebben zowel betrekking op de quick wins die worden voorgesteld, dus de beleidsaanbevelingen in zaken de huidige inschrijvingsprocedure. Maar ik denk dat die ook van belang kunnen zijn voor de eventuele to-be-procedure, dus waar men denkt aan een onmiddellijke inschrijving. Ten eerste hebben gemeentes absoluut baat bij een coherente regelgeving. De huidige regelgeving en procedure schippert toch wel tussen een filter- en een hakbijlfilosofie, dus met verificaties voor en na het erkennen van het verblijfsrecht. En bij gemeentes leidt dat toch wel tot een gevoel dat er een soort administratieve overkill aan de gang is, met een lange, overladen procedure. Vandaar denk ik dat heel wat gemeentes de nood onderschrijven om tot een soort lichtgewichtprocedure te komen, zoals die ook in de studie naar voren wordt gebracht. Het is ook logisch dat de procedurewijzigingen die de studie beoogt een plaats kunnen vinden in het nieuwe migratiewetboek. Maar ik zou toch ook willen pleiten voor een ruimer inkaderen, voor meer congruentie met andere regelgevingen, andere wetgeving,
die een impact heeft op verblijfsprocedures. De link met de OCMW-wetgeving is daar net al toegelicht, maar ik zou ook durven verwijzen naar de Codex IPR, de regelgeving aangaande de gemeentelijke registers. En in het bijzonder zou ik hier toch een lans willen breken voor een prioriteit in zaken de juridische afstemming aangaande de registratie van de naam en de voornaam van niet-Belgen die geboren zijn in het buitenland. Daar is een consensusoplossing voor via de creatie van een aantal extra informatietypes binnen het Rijksregister. Maar het blijft toch nog altijd wachten op de operationalisering daarvan. En dat leidt in de praktijk bij gemeentes toch tot zeer Kafkaïaanse toestanden waarbij naam en voornaam niet uniform kan geregistreerd worden. Een volgend punt waar gemeentes toch baat bij hebben, dat is om inderdaad, zoals al gezegd, voldoende inspraak te kunnen krijgen. In het verleden is nieuwe regelgeving vaak de aanleiding geweest tot zeer concrete toepassings- en interpretatievragen, die dan vaak een last-minute oplossing vereisen. Dit kan, denk ik, vrij eenvoudig voorkomen worden door gemeentes vooraf via hun praktijkbril nieuwe regels te laten doorlichten en daar rekening mee te houden. Ik denk dat daar al een serieuze stap in de goede richting gezet is, onder andere via de hoorzittingen die de commissie Migratiewetboek vorige zomer heeft voorzien. Maar ook, denk ik, de grote betrokkenheid die gemeentes nu genieten bij het pilootproject dat de dienst Vreemdelingenzaken heeft opgezet aangaande digitalisering van procedures. Een volgend punt waar gemeentes toch wel voor pleiten bij de invoering van nieuwe regels, dat is om een realistische inwerkingsperiode te voorzien. Tot nu toe is het te vaak zo dat nieuwe regels onmiddellijk moeten toegepast worden, of in beste geval na enkele dagen. Dat levert voor gemeentes vaak veel praktische toepassingsdrempels die niet altijd tijdig weg te werken zijn. Medewerkers moeten geïnformeerd worden, moeten soms opgeleid worden over de nieuwe regelgeving. Interne documentatie moet bijgewerkt worden. Website-info voor de burgers moet een update krijgen. Soms moet ook een loketwerking praktisch wat gereorganiseerd geraken. Dus toch allemaal zaken waar gemeentes toch wel voldoende tijd moeten kunnen krijgen om dit in goede banen te kunnen leiden. Dit lijken misschien allemaal wat minder relevante zaken, maar toch bekeken vanuit het beginsel van behoorlijk bestuur zijn dat toch voorwaarden die gemeentes moeten kunnen vervuld zien om op een zorgvuldige manier te kunnen handelen, om ook rechtszekerheid te kunnen bieden aan burgers. Maar er is eigenlijk nog iets belangrijkers. Dat is dat voor veel Unieburgers dat gemeenteloket het eerste contact is met de Belgische overheid. En we weten dat in het leven een eerste indruk zeer bepalend is. Dus vandaar toch mijn pleidooi dat gemeentes dit op een ordentelijke manier kunnen doen wanneer nieuwe regelgeving van toepassing moet worden. Een tweede belangrijk speerpunt vanuit gemeentes bekeken, dat is de roep om een doorgedreven digitalisering. Het is al een paar keer aangekaart. Dus vandaar ook mijn oproep om niet alleen dit studiemateriaal mee te nemen in het lopende digitaliseringstraject die de dienst Vreemdelingenzaken heeft uitgezet, maar eigenlijk ook om dit digitaliseringsdenken in te bedden in het nieuwe migratiewetboek. Want intussen, onder andere in de coronaperiode, is gebleken dat een vergaande digitalisering vaak botst op een onaangepaste regelgevend kader. Ik denk maar aan de plicht tot persoonlijke verschijning die op een aantal plaatsen in de verblijfswetgeving voorzien wordt. Ik denk dat daar een aantal opties moeten mogelijk zijn om toch meer digitaal te kunnen werken. En ik verwijs onder meer naar de FOD Justitie, die nu onder meer digitale aangiftes van geboortes en huwelijken
aan het voorbereiden is. Dus daar kan ook best eens naar gekeken worden. Digitalisering is de toekomst, maar toch, zoals ook al aangehaald, zou ik toch wel willen pleiten voor het voorkomen van een dualisering van de procedure. En dit door voldoende aandacht te behouden voor de digitale kloof. Daarom toch het pleidooi om fysieke procedures toch altijd achter de hand te blijven houden. Een volgend punt rond digitalisering, dat is dat het een terecht aandachtspunt is wanneer de dienst vreemdelingenzaken stelt, oké, digitalisering, maar er is toch een risico op fraude, identiteitsfraude enzovoort. Dat is een terecht aandachtspunt, maar toch denken wij dat er mogelijkheden zijn om een digitale procedure te voorzien die fraudebestendig genoeg is. Ik verwijs daarvoor naar het project Europa aspect dat nu al in de praktijk toegepast wordt. Ook het feit dat identiteitscontroles en de vaststelling van aanwezigheid van mensen ingebakken hoort te zijn in de woonstcontrole die de politiediensten doen. En dat uiteindelijk de aanvraag en de afgifte van een elektronische kaart in principe niet kan zonder dat iemand persoonlijk aan het loket verschijnt in functie van de afname van vingerafdruk. Een volgend punt is een bedenking. Dat is of het digitaal opstarten van verblijfsprocedures voor Unieburgers en misschien zelfs de Hansse procedure digitaal maken, of dat niet onafwendbaar is geworden of zal worden, rekening houdende met de komende omzetting van de verordening in zaken de Single Digital Gateway. Dat wijst erop dat in de praktijk intra-Europese adreswijzigingen of aanvragen van een verblijfsbewijs in principe elektronisch zullen moeten kunnen. Vandaar de vraag om dit toch ook mee te nemen richting de verblijfsprocedures. Want we denken als een indiening van een verblijfsaanvraag verplicht fysiek zal moeten blijven gebeuren, terwijl er anderzijds elektronische aangiftes van adreswijzigingen kunnen, dat toch voor Unieburgers alleen maar verwarring zal veroorzaken. En tenslotte, als uitsmijter, toch een waarschuwing misschien bij het digitaliseringsverhaal. Dat is dat het de rechtsstaat niet mag marginaliseren. Wat bedoel ik? Wel, de studie, en ik denk dat gemeentes dat onderschrijven, pleiten voor een beveiligd nationaal online dossierplatform, waarbij gemeentes en DVZ onderling documenten, informatie, communicatie kunnen uitwisselen. Dat is er op dit moment nog niet. En die lacune wordt in de praktijk opgevuld door een aantal softwareapplicaties ontwikkeld door private ICT-leveranciers. Maar de workflows en de toelichting aangaande de regelgeving die opgenomen is in die applicaties beperkt zich in de praktijk jammer genoeg vaak tot courante scenario's. Vandaar dat het risico opduikt dat eerder atypische gevallen kunnen botsen op onterechte afwijzingen, onterechte onontvankelijkheidsverklaringen enzovoort. Ik geef u één concreet voorbeeld. In een aantal van die tools staat het duurzaam verblijf enkel vermeld onder de voorwaarden van 5 jaar verblijf. En er is dus geen indicatie van de mogelijke kortere periode of van de eventueel toegelaten onderbrekingen wat betreft die periode. Dus dat zijn toch vragen die aan bod moeten kunnen komen. Onder andere daarom zou ik ook namens gemeentes willen pleiten voor nog meer transparantie in de regelgeving met het oog op rechtszekerheid, zowel voor de burger als voor de gemeente. En daarom denk ik dat de toepassingsmodaliteiten in zaken de verblijfsregeling, dat die best nog beter gecodificeerd worden,
omdat er nu toch tegenstrijdigheden en lacunes verschijnen tussen de diverse brondocumenten. Ik denk aan de syllabus, aan confiches en zelfs meer bilaterale instructies. En tenslotte denk ik, zoals al aangekaart, dat het echt een must is om die regelgeving tot op het laagste niveau van de rechtsnormen, dus tot en met de syllabus en de HEMCOM-documentatie, dat het echt noodzakelijk is om die publiek toegankelijk te maken. Want op dit moment zitten gemeentes toch een beetje gewrongen tussen een soort van publicatieverbod dat daarop rust, en anderzijds de rechtszoekende burger die niet aan bod kan komen. En dat kan alleen maar leiden tot wantrouwen tegenover de overheid en zelfs misschien tot het in discrediet brengen van een aantal principes van de rechtsstaat. Ten tweede denk ik ook dat het vrijgeven van al die regelgeving eigenlijk een loutere toepassing is van het fair play principe, zoals dat speelt binnen het behoorlijk bestuur, denk ik. En tenslotte denk ik eigenlijk dat als burgers nu een aanvraag passieve openbaarheid van bestuur zouden benutten om die documentatie in handen te krijgen, dat ze wellicht wel ook nu recht hebben om al die stukken in handen te krijgen. Als best practice kan ik verwijzen naar de website van de Algemene Directie Instellingen en Bevolking van de FOD Binnenlandse Zaken, waar alle regelgeving tot in de kleinste details aangaande de gemeentelijke registers gewoon online beschikbaar is. Tot zover een aantal punten die ik u in een zeer kleine notendop heb willen meegeven. En ik dank u alvast voor uw aandacht. Dank je wel, Nick. Het was een notendop, maar hij was boordevol inzichten, informatie, maar ook aanzetten, denk ik, voor het beleidswerk. Ook heel goed dat je de contextualisering hebt gedaan van de digitalisering binnen de dualiseringscontext, want daar hebben wij ook, moeten wij ook voldoende aandacht voor hebben, samen ook met het steunpunt armoede en met Unia. En het voortdurend plaatsen van deze discussie binnen de uitdagingen voor de rechtsstaat, ik denk dat dat heel belangrijk was. Hartelijk dank daarvoor. Cher madame Dumortier, en fait, voilà. Je suis ravi que vous êtes parmi nous et en fait, pour que vous donniez vos réflexions par rapport à cette recherche et en fait, cette journée d'études. Et en fait, vous travaillez pour la commune de Saint-Gilles et en fait, je vous donne la parole volontiers. Bonjour, est-ce que vous m'entendez? On vous entend et on ne vous... Je ne vous vois pas encore, mais on vous entend. Peut-être que vous les autres... Voilà. Oui, voilà, vous êtes là. Super. En fait, voilà, enchanté et on vous écoute. Bonjour. Monsieur Van der Skeuren auparavant, donc, je voulais déjà remercier tout le monde pour la mise en œuvre de cette étude, elle a été très intéressante. Et c'est sûr qu'au niveau de la commune, on connaît un petit peu la directive, mais on se réfère beaucoup à la loi et à l'arrêté royal, puisque c'est plus notre travail au quotidien. Mais en tout cas, voilà, c'est intéressant de pouvoir s'y replonger et aussi d'avoir l'expérience aussi dans les autres pays européens, comment est-ce que la législation européenne a été transposée. Donc voilà, c'était intéressant d'avoir cet éclairage. Et moi j'ai repris un petit peu les recommandations qui nous étaient adressées. Moi ici je travaille pour une commune bruxelloise et c'est vrai que un des premiers points c'était les délais d'attente. J'ai regardé hier, parce que donc maintenant presque toutes les communes sont passées par rendez-vous. On ne peut plus obtenir une annexe 19 ou 19 terres immédiatement en se présentant à l'administration communale. Et c'est vrai que pour un non-européen, on a rendez-vous le 20 décembre, donc on va dire une dizaine de jours. Mais pour un européen, on a rendez-vous le 19 janvier. On a toujours des aspects pratiques où on doit gérer pour le moment le Brexit, où les Britanniques ont jusqu'au 31 décembre pour accomplir toutes leurs formalités. Et donc, c'est vrai qu'on essaie de privilégier la possibilité pour ces personnes de se mettre en ordre
avant cette deadline, donc ça peut aussi un petit peu expliquer le long délai. Mais c'est sûr que c'est assez long. Pour être franche aussi, au niveau, on essaye de faire des efforts aussi au niveau des cas particuliers qui pourraient nous être exposés, ou on peut essayer aussi d'avoir un rendez-vous plus vite si la personne est vraiment en difficulté, justement, veut accéder au marché du travail, etc. Donc, en général, je crois qu'il y a une certaine flexibilité aussi de la part de mes collègues. Mais c'est sûr qu'il y a un effort qui peut être fait, et c'est vrai que cette proposition d'inscription immédiate en ligne, c'est sûr que ça peut aider. Et comme je rejoins mon collègue de Gand, en plus de cette inscription en ligne, il faudra quand même toujours penser aux citoyens qui ont des difficultés à accéder à ça. Pour après, il faut pouvoir s'identifier. Pour le moment, pour s'identifier, c'est un peu compliqué. Il faut It's Me, etc. Donc, voilà, c'est un point d'attention auquel il faudra se plonger. Et dans les citoyens, qu'ils soient européens ou non européens, on a des personnes qui ont des facilités au niveau Internet, qui ont des facilités au niveau langue, mais pas tout le monde. Donc, il faut vraiment ne pas les laisser sur le carreau. Mais donc, c'est sûr que pour les communes, parfois, au niveau pour s'y retrouver dans les catégories de travailleurs, c'est pas toujours très très simple, puisque donc on a beaucoup de personnes qui sont stagiaires, artistes, les travailleurs détachés, tout ce qui est temps partiel, etc. Et donc c'est sûr qu'au guichet, il faut commencer à lire tous ces documents. C'est parfois pas très très facile. Donc là, je plaide simplement aussi l'Office des étrangers peut être un petit peu plus accessible, ou dans les cas où il est facile, entre guillemets, de mettre la personne dans une case, on se débrouille, mais on a vraiment besoin d'un interlocuteur où on peut avoir une réponse quand même assez rapide pour pouvoir bien expliquer aux gens quelle est la situation qui est la plus facile pour eux, parce que donc on parlait des changements de statut. Clairement, quand on reçoit les gens pour la première fois, il y a des gens qui peuvent rentrer dans plusieurs cases, que ce soit via le regroupement familial, en tant que travailleur, etc. Et donc, on essaye de définir avec elle le statut qui lui sera le plus favorable, ou en gros, elle pourra avoir son droit de séjour le plus facilement. Donc, si on peut avoir une aide supplémentaire de l'Office des étrangers à ce niveau-là, ça pourrait nous aider, puisque souvent, ils sont accessibles que le matin. Enfin voilà, c'est vraiment des choses très pratico-pratiques, mais on sert parfois les gens jusque 18h, donc du coup, on doit postposer, on ne sait pas répondre aux gens, et c'est ça qui est un petit peu compliqué. Hein. En ce qui concerne le contrôle au domicile, et donc effectivement, c'est 15 jours légalement, clairement, on n'y est pas toujours, je relèverai quand même juste une note assez optimiste, c'est que depuis cette étude, que ce soit via Wokodo ou District Team à Bruxelles, il y a un effort de digitalisation qui a été mis en œuvre entre les communes et les polices locales, où auparavant c'était assez archaïque, où l'enquête de résidence était donnée via papier, ça se perdait, etc. Tandis que là maintenant, on a vraiment une plateforme où la police reçoit immédiatement en fait la demande d'enquête de résidence, peut après faire son enquête, nous l'envoyer aussi de manière digitale. Donc je pense que là il y a quand même un gros progrès qui a été qui n'est pas encore parfait, mais il y a quand même déjà pas mal d'améliorations qu'on peut souligner. Ce que je voulais au niveau du recours, ça c'est sûr qu'il y a un souci au niveau de la législation pour les Européens. Si l'enquête de résidence est négative, en gros, il n'existe pas de modèle neuf, comme pour je déménage, j'habite à Gand et puis après je déménage à la Louvière. Si l'enquête de résidence est négative, je suis avertie de ça. Ici, pour le moment, la personne n'est même pas avertie. C'est quand elle nous appelle que là, on lui annonce qu'en fait, l'enquête de résidence est négative et que donc il faut qu'elle nous donne d'autres documents ou qu'elle recommence la procédure, etc. Donc là, c'est sûr qu'il y a, un souci de communication qui devrait être amélioré à ce niveau-là. En ce qui concerne le séjour permanent, c'est sûr que vraiment au niveau pratico-pratique, je pense que les communes plaident à ce que ce soit simplifié. C'est sûr qu'il faut déjà que la personne fasse la demande, ça dure 5 mois. Si l'Office des étrangers pouvait en amont
quand la personne dispose déjà de 56 jours, avoir vérifié que, gros, il n'y a pas de problème dans son dossier, au bout de 5 ans, ce serait plus efficace. Sinon, on pouvait directement donner le titre de séjour et pas, parce que moi, il y a les 5 mois, mais pour les non-européens, du coup, il faut leur recommander une carte F, ça leur coûte une vingtaine d'euros. Puis après, 5 mois plus tard, ils reçoivent leur F+. Enfin, c'est beaucoup de tracasseries, de dépenses, d'aller et venir à la commune qui ne servent pas à grand chose. Donc ça, c'est vrai que ce serait pas mal si ça pouvait être changé. Mais donc, on a déjà parlé de la plateforme sur laquelle l'Office des étrangers travaille. Ça, c'est vrai que on a été assez enthousiaste au niveau des communes d'être impliquées dans sa mise en œuvre, vu que sa mise en œuvre était un souhait du secrétaire d'État. Et je pense que les communes qui ont collaboré au projet ont pu donner déjà pas mal de feedback pour que le côté pratique des choses aussi soit relevé et qu'on y fasse attention. Et ça va permettre, je pense, un meilleur échange d'informations entre les communes, l'office, mais aussi les gens pour qu'ils puissent voir, tiens, mais où en est ma demande, où est-ce qu'elle est coincée, quels documents est-ce qu'il manquerait. Je pense que c'est un service aux citoyens qu'on pourra offrir pour qu'ils sachent, ah, mais c'est l'enquête de résidence qui bloque ou ça bloque à un autre niveau. Parce qu'on voit bien que les gens, ils ont du mal à voir eux-mêmes où en est leur dossier. Je voulais juste donner un exemple. Les citoyens européens ou non européens qui sont rattachés avec une 19 terre ont 3 mois pour donner leur document, mais rien que pour les Européens, on voit bien que dans 10% des cas, on doit faire cette fameuse annexe 20 parce qu'en fait, les documents qu'on leur a énumérés dans l'annexe 19, ben, ils ne sont pas là. Et donc, alors qu'on prend quand même une vingtaine de minutes pour essayer de tout leur expliquer, il y a quand même pas mal de procédures qu'on doit lancer, que si dès le début, la personne peut introduire tous les documents et que nous, on peut dire, OK, ben, c'est bon, ça permettrait d'aller un petit peu plus vite et ça éviterait aussi des attentes, ou notamment l'Européen qui est titulaire de moyens subsistants suffisants, son dossier, il est bon, et c'est sûr que pour nous, c'est un petit peu ridicule parfois de lui dire « Ah, mais en fait, vous n'aurez votre titre de séjour que dans 6 mois. » C'est, les gens ne comprennent pas ça. Donc ça, c'est vrai que ça pourrait beaucoup aider. Et donc, comme mon collègue Degan, je voudrais aussi plaider les communes, via le GAPEC, le Burgerzak, Vlaanderen, VZB, le GTI19, donc les associations de communes, que ce soit au niveau flamand, bruxellois ou wallon, peuvent être interpellées quand le code de migration ou donc cette plateforme ou différentes ou autres choses sont mises en œuvre, puisque comme on le relevait souvent, on est un peu mis devant le fait accompli ou du jour au lendemain, toute une législation change. On n'en entend pas parler du tout en amont, donc on passe de noir à blanc comme ça. Et évidemment, nous, il nous faut le temps en tant que responsable de faire passer l'information auprès de nos collaborateurs qui doivent bien l'avoir comprise pour qu'après, eux puissent l'expliquer au public. Et nous, on est parfois un petit peu pris entre les deux où on a l'air concrètement ridicule parce qu'on ne sait pas donner une bonne information aux gens parce que nous-mêmes, on n'a pas eu le temps. Parfois, les explications arrivent après l'entrée en vigueur de la législation. Donc, c'est parfois un petit peu compliqué de s'y retrouver. Donc, si on pouvait être impliqué en amont, via nos antennes régionales, je crois que ça pourrait quand même un petit peu aider et aussi de comprendre la disparité dans les communes. Nous, ici à Saint-Gilles, ça a des Européens, ça on en voit tous les jours, mais je veux bien croire que la réalité d'une petite commune au fin fond de la Wallonie ou au fin fond de la Flandre qui voit un Européen une fois de temps en temps, les agents, ils doivent être un petit peu perdus face à cette législation. Et là, l'Office des étrangers doit un peu servir aussi de relais pour que... mais qu'eux n'ont pas l'habitude, ou moins l'habitude que nous, de remplir ces documents. Donc, c'est important qu'ils puissent un petit peu aussi aider les agents sur le terrain. Là où je voulais aussi ajouter un point, c'était au niveau de l'emploi des langues. Je pense qu'en tout cas, à Bruxelles, vu qu'on est fort confronté au public européen,
On essaye de les recevoir en français, en néerlandais, en anglais, en portugais, en espagnol. Enfin, on fait vraiment beaucoup d'efforts pour être le plus compréhensible possible vis-à-vis des gens. Et comme le soulignait mon collègue de Gand, de toute façon, je pense qu'avec le règlement Single Digital Pardon Gateway, on est obligé de, obligé, c'est normal, de donner une information, ne fût-ce qu'en anglais, aux gens pour qu'ils puissent comprendre et s'y retrouver dans le dédale de cette législation. Là où le dernier point que je voulais aussi souligner, c'était qu'en tant que commune, ben, on est responsable au niveau du séjour, mais aussi au niveau de l'état civil. Souvent, on a donc le bourgmestre et on a l'officier de l'état civil. Et donc, parfois, ces législations, elles ne concordent pas tout à fait. Et donc, on se retrouve un petit peu entre deux législations. C'est parfois compliqué pour nous, puisque donc, pour le séjour, c'est OK. Mais nous, on cale au niveau, parce que pour nous, par exemple, le mariage ne peut pas être reconnu pour X ou Y raison, etc. Donc, on est parfois un peu pris dans toutes ces législations. Donc, c'est parfois un petit peu compliqué de se retrouver aussi pour nous. Mais donc, enfin, voilà, moi, je voudrais dire qu'au niveau des communes, on essaie de donner un maximum pour que les gens soient bien reçus. Et justement, comme le rajoutait mon collègue, on est la première interface dans l'accueil de ce public. Et donc, ben, si on peut être le plus accueillant, le plus informatif et que qu'eux, concrètement, ce soit des formalités et qu'ils puissent justement commencer à travailler, pouvoir vivre ici. Je pense que c'est important qu'on ait toutes les bonnes informations et qu'on puisse les aider un maximum et qu'ils soient contents de venir nous rejoindre en Belgique. Quelle belle et bonne conclusion, qu'ils soient contents de nous rejoindre en Belgique. Merci beaucoup. Madame Dumortier, en fait, nous avons noté plein de choses de votre intervention et en fait, qui était richissime, en fait, et la disparité aussi, et en fait, les différences qui existent. Mais ce que moi j'ai noté surtout, en fait, c'est cette volonté, cette demande d'être impliqué plus en amont pour être finalement moins, moins dépendant des informations qui doivent vous être fournies tout le temps ad hoc et que vous soyez du coup en fait beaucoup mieux et beaucoup plus rapidement informé et beaucoup plus impliqué dans les informations et dans ce qu'il faut pour en fait conseiller tous ces citoyens de l'Union. En fait, on a pris un léger retard, je trouve, ça va encore. Et je voudrais donner maintenant la parole au consortium pour réagir et en fait par rapport à tout ce qui a été dit. Voilà, je pense que le défi est énorme de le faire de façon concise, mais je donne la parole. Je pense que si je ne me trompe pas, c'est Anthony Valk qui va commencer. Si je me trompe, alors c'est une autre personne qui prendra la parole d'abord. Merci Koen, j'espère que vous m'entendez tous. Oui, très bien. Parfait. Donc je remercie toutes ces interventions qui sont très intéressantes et pointues. Alors je vais faire part de quelques réactions. Le professeur Erwig Verskuren nous a fait part du fait que le carcan économique reste très important en ce qui concerne la libre circulation et que malheureusement, cela veut dire que pour les citoyens européens qui sont économiquement non actifs, la citoyenneté européenne a peu de sens car elle n'est pas réalisée en pratique. Alors, je crois que l'une des solutions, c'est celle qui est effectivement proposée par le professeur Jean-Yves Carlier et c'est d'arriver à une situation où on a une présomption de la libre circulation. Donc, la preuve de la citoyenneté européenne serait suffisante pour pouvoir revendiquer un droit de séjour un citoyen qui ne demande pas le droit social d'accès à une assistance sociale conserverait son droit de séjour et ce n'est qu'au moment où cette personne introduit une demande d'assistance sociale qu'elle ferait l'objet d'un contrôle de son droit de séjour. Et d'ailleurs, on trouve un soutien pour cette approche dans les conclusions de l'avocat général Cruz Villalon,
au point 94 de ses conclusions dans l'affaire Commission contre le Royaume-Uni en ce qui concerne les allocations familiales. Et c'est d'ailleurs dans ce sens que va notre suggestion d'instaurer une nouvelle procédure d'enregistrement immédiate pour alléger les formalités d'inscription qui concernent les citoyens européens et les membres de la famille. Et en ce qui concerne bien sûr les modalités de cette nouvelle procédure, comme le souligne Nick van der Schuren, il ne faut pas que, que la numéralisation de cette procédure mène à une marginalisation des citoyens qui ne disposent pas d'un niveau d'alphabétisation informatique suffisant. Donc toute nouvelle procédure, oui, doit permettre l'introduction en ligne, mais aussi l'introduction d'une demande en personne. En ce qui concerne le changement de statut, alors cela devrait être possible en droit européen selon la Commission européenne. C'est d'ailleurs elle qui a insisté pour la présence dans l'accord de retrait du Royaume-Uni d'un article 17 qui prévoit que le droit de séjour n'est pas affecté lorsqu'une personne passe d'un statut à un autre, par exemple le passage entre être étudiant et être travailleur. Et je crois que une des solutions en pratique en Belgique serait d'insister qu'au moment de leur inscription, les citoyens européens soient informés du fait qu'ils doivent fournir des documents relatifs à tout changement de statut, et ce qui n'est souvent pas le cas en pratique à l'heure actuelle, et ce qui peut avoir, bien sûr, par la suite, des conséquences assez désavantageuses pour eux, point de vue de leur droit de séjour, et surtout s'il y a un recours devant le Conseil du contentieux des étrangers. En ce qui concerne les statuts multiples que Madame Dumortier a noté, la directive prévoit un droit de séjour selon le statut. Ça, c'est vrai. Donc, il faut être soit travailleur, soit étudiant, soit titulaire de moyens de subsistance suffisants. Mais elle n'interdit pas les statuts multiples. Et on voit cela dans la jurisprudence de la Cour qui admet, par exemple, qu'un étudiant peut être aussi travailleur ou alors qu'une personne qui est titulaire de moyens suffisants peut aussi revendiquer le statut de membre de la famille et vice-versa. Alors donc, ça devrait être possible, mais il faut bien sûr étudier quelle est la solution en pratique qui fonctionnerait. Et un dernier point sur la discrimination à rebours, je suis tout à fait d'accord avec la solution qui est proposée par le professeur Carlier, qui est de revenir à l'ancien article 40R qui assimilait donc les membres de la famille des Belges aux membres de la famille des citoyens européens, et cela pour s'assurer qu'il y a une pleine égalité de traitement entre tous les citoyens européens, qu'ils soient sédentaires ou qu'ils soient mobiles. Merci beaucoup. Je m'arrête là et donc je donne la parole à mes autres collègues qui ont sûrement des réactions à faire. Merci. Dank u wel, Anthony. Ik denk dat Rosemarie misschien het woord zou nemen nu. Ja, ik kan even kort ingaan op wat de eerdere sprekers hebben gedeeld. Nogmaals hartelijk dank voor jullie reflecties. Ik wilde met name even kort ingaan op het punt dat professor Herwig Verscheuren aanhaalde. Wat betreft dit onderscheid tussen economisch actieve burgers en niet-economisch actieve burgers. Dat is inderdaad ook iets wat wat opgevallen tijdens het onderzoek. En mede naar aanleiding daarvan zijn wij nu ook bezig met een academisch artikel te schrijven dat wij willen indienen bij het Journal for Citizenship Studies, zoals dat wordt genoemd. Waarin wij inderdaad ook beargumenteren dat wij in de Belgische regelgeving en in de praktijk ook dit onderscheid zien. En niet enkel tussen economisch actieve EU-burgers en niet-economisch actieve burgers, maar zelfs ook binnen de groep economisch actieve burgers, dat we daar ook wederom een onderscheid zien, wat ik ook eerder aanhaalde in de presentatie, als het gaat om meer atypische werknemers, dus met een kort tijdelijk contract of flexibele werkuren, dat we daar ook zo'nzelfde observering hadden. Ja, dus dit nog even ter informatie, dat we daar ook mee bezig zijn. Goed, dank u wel hartelijk daarvoor, Rosemarie. Ik denk dat er misschien nog een reactie komt van Jo? Ja, goedenavond. Ja, ik had eigenlijk graag ook nog even gereageerd op de instrumentalisering van het migratierecht voor sociaal recht. Wat ik ongelooflijk interessante positie vind van professor Verschuren. Ik wil alleen maar even laten weten dat ik hem duizenden voorbeelden kan geven uit onze dagdagelijkse praktijk daaromtrent.
En we kijken misschien heel vaak naar sociaal recht en meer specifiek naar het recht op sociale uitkeringen en meer specifiek dan werkloosheidsuitkeringen. En dat in hoeverre dat iemand, ook al heeft die eigenlijk heel lang bijgedragen, heeft een recht op werkloosheidsuitkeringen, maar dat evenwel het migratiestatuut verhindert dat die persoon zijn sociale rechten kan uitoefenen. Maar wat we ook zien in onze dagelijkse praktijk, zeker voor niet-EU-onderdanen die onderworpen zijn aan de gecombineerde vergunning, dat zij bijvoorbeeld ook geen recht kunnen laten gelden op bijvoorbeeld bepaalde aspecten van het arbeidsrecht. Ik kijk naar tijdskrediet, ouderschapsverlof, dat dergelijke verloven dat die een impact hebben op hun recht om in België te verblijven en te blijven werken dus ook. En dat is ook een punt dat niet vaak onder de loep wordt genomen, maar ik denk dat het ook goed is om dat ook in dat kader even mee te nemen. Dank u, Koen. Hartelijk dank, Jo. Zijn er nog reacties vanuit het consortium? Ik denk het niet. Dan dank ik zeer hartelijk Anthony, Rosemarie en Jo. En dan denk ik dat we nu toch langzamerhand kunnen naar de conclusies overgaan. Naar deze toch bijzondere, rijke, interessante, scherpe gedachtenwisseling naar aanleiding van deze studie, waarvoor ik jullie allen dank. En ik geef graag het woord aan Lore Aerts. Lore, ik stel voor dat jij jezelf voorstelt. Je werkt ook voor de FOD, Buitenlandse Zaken, denk ik. En je bent eigenlijk zaakgelastigde, of hoe moet ik dat zeggen, bij Solvit voor België. En voilà, we zijn heel blij dat je erbij bent. En misschien ik de presentatie uit de presentatiezaal ook wel nog eens voor alle deelnemers, denk ik, goed blijken wat jullie doen. Dus ik geef je graag het woord. Oké, heel erg bedankt. Ik ben in de eerste plaats heel erg vereerd dat ik jullie vandaag Solvit mag komen voorstellen. Ik ben dus Lore Aerts. Ik ben attaché bij het FOD Buitenlandse Zaken, Buitenlandse Handel en Ontwikkelingssamenwerking. En ik werk al een hele tijd als zaakbeheerder, als dossierbeheerder voor Solvit België, samen met mijn twee collega's. Ik ga inderdaad beginnen met een korte voorstelling van het Europese Solvit-netwerk. En daarna ga ik een beetje dieper in op wat Solvit kan doen voor Europese burgers en hun familieleden die geconfronteerd worden met administratieve problemen bij de inschrijving of aanvraag tot verblijf. En ik ga dan ook wat dieper ingaan op de problemen die we tegenkomen op dit vlak. Dus ten eerste, Solvit is een Europees netwerk. Volgend jaar vieren we onze 20ste verjaardag. En het bestaan van Solvit ligt vast sinds 2013 in aanbeveling 2013-461 van de Europese Commissie. Het doel van Solvit is in feite het zoeken van een praktische oplossing bij individuele problemen. Niet alleen van EU-burgers, maar ook van bedrijven. Daar waar er sprake is van een verkeerde toepassing van Europese interne marktwetgeving. Er is één Solvit-centrum per EU-lidstaat, maar ook in de EER, dus ook in IJsland, Liechtenstein en Noorwegen. En er is één coördinerend centrum bij de Europese Commissie, bij DG Grow, dat ook de Solvit-database beheert, waar alle dossiers geregistreerd zijn. En we kunnen ook bij hen terecht voor informeel juridisch advies of andere bijstand als we als Solvit-centrum hulp nodig hebben. Solvit biedt gratis informele bemiddeling voor burgers en bedrijven waar er sprake is van administratieve problemen, praktische problemen bij de toepassing van Europees recht door een overheidsdienst in een andere lidstaat. Dat is heel belangrijk om te weten dat we niet kunnen tussenkomen daar waar er sprake is van een verkeerde toepassing van EU-recht door een werkgever bijvoorbeeld. We kunnen ook alleen tussenkomen in problemen waar er geen juridische procedure werd opgestart. Dat is omdat Solvit voornamelijk een informeel karakter heeft en als er al een rechtszaak aan de gang is of een andere juridische procedure, kunnen wij eigenlijk niet vragen van nog informeel te kunnen bemiddelen. Solvit komt dus in alles eigenlijk wat er voor een burger of een bedrijf verkeerd kan lopen op de interne markt. Dus zeker niet alleen bij problemen die te maken hebben met vrij verkeer van personen of werknemers. In feite de meeste dossiers die we bij Solvit België behandelen, dus zowel van klachten van België in het buitenland als omgekeerd,
De meeste van die dossiers gaan over problemen met sociale zekerheid. Op de tweede plaats komt dan wel vrij verkeer van personen. En dan ook nog verder problemen met bijvoorbeeld de omwisseling van rijbewijzen, de inschrijving van voertuigen of iets wat voor werknemers ook heel belangrijk is vaak. De professionele erkenning van beroepskwalificaties en diploma's. En dat is dan richtlijn 2006-35. Daar krijgen we ook redelijk veel vragen en dossiers over binnen. Dan ga ik heel kort praktisch uitleggen hoe Solvit precies werkt. Hoe burgers en bedrijven of derde personen, instanties een beroep op ons kunnen doen. In de eerste plaats komen klagers bij ons terecht via ons online klachtenformulier op de Solvit-website. Of ze sturen ons een mailtje of ze worden op die manier naar ons doorverwezen door derden. De klacht komt altijd eerst binnen in het Solvit-centrum van hun eigen lidstaat, zodat ze ook in hun eigen taal hun verhaal kunnen doen. In het geval van derde landers komt de klacht binnen in de lidstaat waar ze hun recht aan onttrekken. Bijvoorbeeld als een derde lander een probleem heeft, als die gehuwd is met een Belgische burger en heeft bijvoorbeeld een probleem in Frankrijk, zal zijn dossier sowieso eerst binnenkomen bij Solvit België. Het Solvit-centrum in de lidstaat van oorsprong, dus het Home Solvit-centrum, gaat dan in de eerste plaats een analyse maken van het probleem. Dat doen we niet alleen. We kunnen hiervoor een beroep doen op onze eigen nationale experts binnen de verschillende overheidsdiensten. Of we kunnen de klacht ook eerst voorleggen aan de collega's van de U-Europa-adviesdienst. Ook belangrijk om te weten is dat meer dan de helft van de vragen die we ontvangen zijn eigenlijk niet ontvankelijk. Het gaat dan vooral om vragen om informatie. Die gaan we dan ook zo goed mogelijk informeren of doorsturen naar een dienst die wel bevoegd is om hen informeel en gratis verder te helpen. Maar in de andere helft van de dingen die we binnenkrijgen, dus als er effectief sprake is van een verkeerde toepassing, dan maken we een analyse. En dan wordt het dossier ingediend bij het Solvit-centrum in de lidstaat waar het probleem zich voordoet, het Lead Solvit-centrum. Zij bemiddelen dan bij de bevoegde dienst en dan proberen ze informeel een oplossing te vinden die het probleem van de klager ook echt oplost, waar de persoon ook echt mee geholpen is. Belangrijk om te weten is ook dat Solvit-cases alleen worden beargumenteerd op basis van Europese wetgeving. Dus niet op basis van enig ander internationaal recht of bilaterale akkoorden of nationale wetgeving. Ik moet ook nog wel opmerken dat Solvit in principe kunnen wij alleen maar tussenkomen als er sprake is van een verkeerde toepassing van Europees recht. Dus van rechtsregels die al effectief zijn omgezet in de nationale wetgeving. Wanneer er bijvoorbeeld sprake is van niet omzetting van een richtlijn of een verordening, of een verkeerde omzetting of iets dergelijks, dan heeft het Lead Solvit Centrum ook heel weinig ruimte om informeel te bemiddelen voor een dossier. Wat we dan doen, dan gaat het dossier gesloten worden als onopgelost. Op die manier wordt onze collega's van het Europese Solvit Commissie Team ook op de hoogte gebracht. Als zij dat nodig achten, kunnen ze de bevoegde directie-generaal bij de commissie ook op de hoogte stellen. En dan kunnen zij daar nog wel zien wat daar precies mee gebeurt. We kunnen trouwens ook een beroep doen op de collega's van Solvit Commissie. Als twee Solvit-centra bijvoorbeeld het niet eens zijn over de interpretatie van een rechtsregel, dan kunnen zij ons een informeel juridisch advies verstrekken, wat ook in heel veel gevallen heel erg nuttig is. Solvit werkt ook met deadlines. Het Home Solvit-centrum, dus het Solvit-centrum dat het dossier aanvaardt, binnenkrijgt, heeft 30 dagen om te beslissen of een dossier effectief voor Solvit is. Het Lead Solvit-centrum heeft dan 70 dagen om een dossier tot een goed einde te brengen. Volgende slide, alsjeblieft. Ik ga ook heel kort ter illustratie hier de klachten geven van die Belgen ondervinden in andere lidstaten. Zoals jullie kunnen zien, meer dan de helft van de dossiers die wij binnenkrijgen, die ook echt behandeld worden, gaan over problemen met sociale zekerheid. Dan is er bijvoorbeeld onduidelijkheid over waar een werknemer precies moet ingeschreven worden. Dat gaat dan vooral over werknemers die in meerdere lidstaten werken of iemand die in een lidstaat werknemer is, in een andere lidstaat als zelfstandige werkt. Soms zijn er ook bijvoorbeeld problemen op het verkrijgen van een recht op kindergeld, dat daar heel lang duurt eer er daar een beslissing wordt genomen.
of als iemand problemen heeft met de export van zijn werkloosheidsuitkeringen. Maar dan op de tweede plaats komt het recht op behandelen we de dossiers die we behandelen van België in andere lidstaten. Gaat het over het vrij verkeer voor EU-burgers en hun familieleden en het vrij verkeer voor werknemers dan. Daar hebben we de afgelopen 12 maanden 20 dossiers over behandeld. En bij deze dossiers merken we eigenlijk dat burgers in andere lidstaten eigenlijk soortgelijke problemen ondervinden als in België. Bijvoorbeeld deadlines bij het uitreiken van een verblijf die overschreden worden. Een gemeente die weigert in te schrijven. Ik geef daar later nog een aantal voorbeelden van. En dan op de volgende slide hebben we de klachten van EU-burgers en bedrijven tegen Belgische overheidsdiensten. En ook ja, hier gaat ook de hoofdmoot van onze aandacht naar problemen met sociale zekerheid. En de klachten die we daarover binnenkrijgen tegen België gaan voornamelijk over het ontbreken van documenten voor personen die naar het buitenland verhuizen, maar ook wel heel veel Poolse werknemers die ons via Solvit Polen dan contacteren omdat ze een probleem hebben met het verkrijgen van kindergeld. Daar lijkt toch wel ergens een probleem te zijn met het doorsturen van documenten. We zien ook dat er daar ook een informatieprobleem is, dat burgers gewoon niet weten welke documenten ze precies moeten invullen. Ook dat documenten die ze toegestuurd krijgen, dat ze die wel degelijk ingevuld moeten terugsturen. En ik denk dat daar ook te verklaren valt waarom we daar zo heel veel dossiers over hebben. En dan over vrij verkeer van personen hadden we het afgelopen jaar 12 klachten. Daarvan, ja, de meeste van de klachten die we tegen België binnenkrijgen over het vrij verkeer van personen en werknemers gaat over niet zozeer over de rechten van de EU-burger zelf, maar wel over het recht voor familieleden van EU-burgers uit een andere lidstaat. En dan voornamelijk de toepassing van richtlijn 2004-38. Ik heb heel even gecheckt in onze database, maar we hebben tot nu toe bij Solvit heel erg weinig dossiers binnengekregen over de toepassing van richtlijn 2014-54. Maar dat kan misschien nog wel veranderen. Maar daar is dus wel degelijk ruimte voor. Nu, de meeste dossiers die we binnenkrijgen over een mogelijke verkeerde toepassing van het recht op verblijf voor EU-burgers en hun familieleden. Heel vaak gaat het over onduidelijkheid welke aanvraag een familie precies heeft gedaan bij de ambassade of het consulaat. Het is wel heel erg nuttig dat we dan als Solvit België bij Buitenlandse Zaken ondergebracht zijn, omdat we op die manier rechtstreeks contact kunnen opnemen met onze collega's om hun verhaal daarover te horen. Voor veel burgers is er ook onduidelijkheid over wat de precieze regels zijn. Bijvoorbeeld een derde lander geeft op consulaat aan, ja, ik wil mij in België vestigen, maar ik wil een visum kort verblijf aanvragen om al binnen te raken. Heel vaak gebeurt het dan dat er gewoon een aanvraag voor een visum, voor een lang verblijf wordt gestart, voor gezinshereniging met een EU-burger. Waardoor natuurlijk de deadline veel, veel langer is, waardoor ook veel meer dossiers... Oh, ik vraag hier aan... Ik zie dat Koen vraagt om af te ronden, dus ik ga een beetje sneller gaan. Ik ga heel eventjes... Voilà. Ook heel belangrijk dat er DVZ een zeer strikte toepassing heeft van de definitie van familielid. Waardoor er soms ook door andere Solvit-centra klachten worden ingediend. Volgende slide graag. Ja, ik ga, jullie krijgen later ook de presentatie doorgestuurd, dus ik ga mijn voorbeeld ook eventjes, ook eventjes afronden of overslaan. En dan ga ik stilaan afronden. Ik wil uiteindelijk gewoon nog zeggen dat... ik ga niet beweren dat Solvit alle problemen van EU-burgers of van België in het buitenland kan oplossen. Hiervoor, dat hebben we vandaag wel gezien, is er wel nood aan maatregelen op het gebied van wetgeving.
en een versterking van administratieve diensten, betere toegang tot informatie naar de burger toe ook. Dat gaat ook op in andere lidstaten. Maar mochten jullie, mocht u als overheidsdienst of als onderzoeker geconfronteerd worden met een burger die een probleem heeft dat voor Solvit zou kunnen zijn, dan mogen jullie die altijd doorverwijzen naar onze website. Of als er twijfel is, mogen jullie altijd contact opnemen met mijn dienst. Dank u wel voor uw aandacht. Mijn micro stond nog niet aan. Hartelijk dank, Lore, want ik denk dat Solvit een belangrijke bouwsteen is in heel dit bouwwerk dat toch het vrij verkeer is. Ik denk dat, je gegevens heb je ook meegedeeld. Ik denk dat er gebruik van moet gemaakt worden en wij gaan ook, zoals we al eerder hebben gedaan, zeker nu we de studie hebben in onze handen om ons partnerschap daarmee verder te zetten. En ik kijk echt uit naar de samenwerking met jullie, ook in de toekomst. Ik geef graag het woord nu aan Roos de Norme, die verantwoordelijk is voor de dienstondersteuning externe partners bij de dienst Vreemdelingenzaken. Roos, het is heel fijn en we zijn heel dankbaar dat je hier het woord wil nemen. En ik geef je graag het woord daarvoor. Dank u wel. Goedemiddag iedereen, ik ben dus Roos de Norme. Ik leid de dienst ondersteuning externe partners van de dienst Vreemdelingenzaken. Onze dienst is er eigenlijk voornamelijk om de Belgische gemeentes te ondersteunen. En dan voornamelijk met betrekking tot uitoefening van hun taken betreffende de vreemdelingenmaterie. Dus voor de duidelijkheid, de DVZ is bevoegd voor het vreemdelingenrecht en eigenlijk niet voor de bevolkingsreglementering, nog voor sociale rechten en zo. Wij houden ons bezig met het vreemdelingenrecht. Die ondersteuning van de gemeentes doen wij aan de hand van het organiseren van opleidingen. We hebben er net een intensieve basisopleiding op zitten voor de gemeentes de afgelopen weken. We voeren ook audits uit bij de vreemdelingen- en bevolkingsdiensten. We staan de gemeentes bij met een telefonische permanentie voor vragen betreffende procedures, eigenlijk niet betreffende individuele dossiers, voor mijn dienst dan. En we zijn ook bereikbaar per e-mail. Ik wil allereerst Mirja bedanken voor de uitnodiging om deze voormiddag te mogen afsluiten met de conclusies die de DVZ kan trekken uit het onderzoek. Ik wil ook zeker de onderzoekers bedanken om ons actief te betrekken in hun onderzoek en om ons een stem te geven. Ik kan me voorstellen dat het geen gemakkelijk parcours was en dat COVID veel roet in het eten gegooid heeft. Ook nu zijn we weer veroordeeld tot een online meeting. Ik had nogthans wel graag eens jullie in levende lijf ontmoet, maar het kan niet anders, dat begreep ik zeker. Het onderzoek is, zoals professor Verschuren ook vermeldde, in mijn ogen uniek in België. In die zin dat men de tijd genomen heeft om te gaan kijken naar de gemeentelijke praktijken. En omdat men ook actief verschillende gemeentes bevraagd heeft. Bij mij weten is dat nog niet gebeurd en is zeker nuttig. Zoals Niek van der Schuren ook al aanhaalde. De gemeentes zijn vaak een onzichtbare speler in het migratiedebat. Weinig mensen staan erbij stil welke bevoegdheden en verantwoordelijkheden zij hebben. Dus ze nemen verblijfsaanvragen in ontvangst, ze nemen beslissingen, ze betekenen beslissingen van de dienst Vreemdelingenzaken, ze leveren verblijfsdocumenten af. Er wordt hen om advies gevraagd. De burger staat bij hen aan het loket en weet vaak niet hoe hij eraan moet beginnen om in België te kunnen verblijven. En het is dan aan de gemeente om, om advies te geven. Dus met dit onderzoek wordt hopelijk een beetje van die onzichtbaarheid van de gemeentes weggenomen. Nu, wat kunnen wij, wat kan dienst Vreemdelingenzaken leren uit dit onderzoek? Veel, dat is duidelijk als we de aanbevelingen zien. De belangrijkste les voor mij is dat een degelijke doorgedreven ondersteuning van de gemeentes noodzakelijk is. De vreemdelingenwetgeving is een complex geheel, daar hoef ik hier niemand niet meer van te overtuigen. In dit onderzoek is enkel het vrij verkeer van economisch actieve EU-burgers en hun familieleden aan bod gekomen. Maar de gemeentelijke medewerker dient ook de andere procedures te kennen. Dus de niet-economisch actieve EU-burgers, maar ook alle derde landers die om andere redenen naar België komen. Ze moeten die kennen, ze moeten die kunnen toepassen aan het loket. Dat men daar niet altijd de weg in vindt, is niet meer dan logisch. En dat wij dus de gemeentes daarbij moeten helpen, zeker ook. Ik ga mij toespitsen op een aantal aanbevelingen die gemaakt werden ten aanzien van dienst Vreemdelingenzaken. En om af te sluiten ga ik ook kort nog eventjes ingaan op het voorstel dat gedaan wordt op het einde van het onderzoeksrapport. Dus voor een systeem van onmiddellijke registratie voor de Unieburgers en hun familieleden. Wat in de aanbevelingen veel naar voren komt, wat we ook gehoord hebben deze voormiddag, is de nood aan duidelijke, overzichtelijke en openbare communicatie van DVZ uit dan. Er worden aanbevelingen gemaakt met betrekking tot de publieke website, wat wij de DOFI-website noemen,
En ook met betrekking tot de website voor de gemeentes, de GEMCOM-website. Er is dus een specifieke website voor gemeentebesturen, voor de gemeentelijke medewerkers, waar zij uitleg vinden over verschillende procedures, over de verblijfsdocumenten die zij dienen af te leveren. Zij vinden er ook de documenten terug die zij nodig hebben, bijvoorbeeld de bijlage 19 en de bijlage 19 ter, om een aanvraag in te dienen. Nu, sinds het onderzoek gevoerd werd, is er wel al wat beweging geweest op dat vlak. Dus we hebben dit jaar een nieuwe publieke website gelanceerd, waarvan de invulling onder constructie is. De aanbevelingen gemaakt in de studie, zoals bijvoorbeeld de verwijzing naar het Your Europe portaal op onze website of verduidelijkingen over de verordening betreffende de vereenvoudigde overlegging van bepaalde openbare documenten, die worden meegenomen in de verdere invulling van de DOFI-website. Daarnaast is er ook een nieuwe GEMCOM-website in ontwikkeling, die begin 2022, dus binnenkort, binnen een maandje ongeveer, beschikbaar zal zijn voor de gemeentes. Ook bij de invulling van deze website zullen wij natuurlijk de gemaakte aanbevelingen meenemen. Voor de gemeentes zal dat de primaire infobron worden, de wetgeving daar gelaten uiteraard. Maar ik bedoel, er werd in het onderzoeksrapport opgemerkt dat er niet altijd een mise à jour is van de GEMCOM-fiches tegenover de syllabus. Tegenover de website. Nu, de bedoeling is om met één primaire infobron voor de gemeentes te werken en dat zal die GEMCOM-website zijn. Wij voorzien ook een infosessie voor de gemeentes hier aanwezig. Wij voorzien ook een infosessie begin volgend jaar om hen wegwijs te maken op de nieuwe website. Het zal voor ons ook gemakkelijker zijn om inderdaad de info altijd up-to-date te houden. Als we die maar op één plaats moeten updaten, is dat veel gemakkelijker dan als we drie verschillende middelen hebben die telkens hun eigen update moeten krijgen. Er zijn ook verschillende aanbevelingen gemaakt om de procedure om een aanvraag in te dienen via digitale weg mogelijk te maken. Het is eigenlijk al aan bod gekomen wat ik daarover wou zeggen, maar ik zal het toch nog eventjes toelichten. Dus ten eerste, DWZ heeft op vraag van de staatssecretaris in juni van dit jaar al richtlijnen bezorgd aan de gemeentebesturen dat zij bepaalde aanvragen via digitale weg kunnen aanvaarden, mits er een aantal voorwaarden in acht worden genomen. Dus in principe gaat het hier om aanvragen ingediend door een vreemdeling die reeds gemachtigd of toegelaten is om in het traject te verblijven voor meer dan 3 maanden. En die bijvoorbeeld een verlengingsaanvraag moet indienen, of die een statuutswijziging aanvraagt, of die een aanvraag duurzaam verblijf doet. Dus deze aanvragen zijn in de praktijk toegelaten. Ik spreek mij niet uit over de wetgeving, want het klopt wat Nick van der Schuren ook zei, dat de wetgeving niet altijd volgt met die digitalisering. Maar het is dus toegelaten dat die aanvragen digitaal worden ingediend. Nick haalde het ook al aan waarom die eerste verblijfsaanvragen niet, dat is met oog op voorkomen van identiteitsfraude. In die zin, we moeten toch zeker nagaan dat de persoon die de aanvraag indient zeker die persoon is. En we moeten ook zeker zijn dat hij zich op het Belgisch grondgebied bevindt. Nu, Nick heeft zelf ook al gezegd, er bestaan daar misschien andere middelen voor om dat op te lossen. De woonscontrole, project Europa die eventueel ook gedigitaliseerd kan worden. Maar ja, de richtlijnen zijn in juni uitgevaardigd. We werken met de wetgeving en de procedures die we nu hebben. Ik sluit niet uit dat er in de toekomst zeker mogelijkheid is om een volledige digitalisering te voorzien. Maar dat is niet voor mij om dat nu te bespreken. Mm-hmm. Wat ook is, dus het is ook al aangehaald bij de bespreking van zowel mevrouw Dumortier als van meneer Van der Schuren. Dus DWZ is dit jaar ook gestart met een grootschalig digitaliseringsproject betreffende de communicatie tussen de gemeentes en ons. Dus we hebben dit jaar verschillende workshops georganiseerd waar veel gemeentes aan deelgenomen hebben, waar wij echt dankbaar voor zijn, want de info moet van hen komen natuurlijk. Het is voor ons een zeer, zeer nuttige ervaring geweest. Onze analisten zijn bezig met de laatste hand te leggen aan de analyse van de uitwisselingen. Maar ik kan jullie dus verzekeren dat de DVZ bezig is met het in kaart brengen van mogelijke oplossingen om meer digitaal te gaan werken. Wat de oplossing zal zijn, of wat de oplossing wordt, daar kan ik zeker nog niks over zeggen. Daar hangen verschillende beslissingen vanaf natuurlijk. En dat dit tijd in beslag neemt, dat moet ik jullie ook niet uitleggen, denk ik. Maar we zijn eraan begonnen en we zijn op de goede weg. Er zijn ook aanbevelingen voor ons met betrekking tot de inschrijvingsfase, de registratiefase.
Mij lijkt het dat deze voornamelijk voortkomen uit het typisch Belgisch systeem, dat de Unieburger 3 maanden en eventueel 1 maand extra krijgt om te bewijzen dat hij zijn recht op vrij verkeer uitoefent. Veel van die praktische problemen die al aan bod gekomen zijn, betreffende de schrapping uit de bevolkingsregisters, betreffende een wijziging van status tijdens de procedure, zouden kunnen opgelost worden door de procedure en de wetgeving ook aan te passen. En dus te stellen dat we gaan starten met een volledig dossier. Dat komt straks nog eventjes aan bod. In andere lidstaten heb ik gelezen in het rapport, dus in het hoofdstuk waar de vergelijking werd gemaakt tussen verschillende lidstaten. In andere lidstaten is dat blijkbaar al het geval. Daar dien je een volledig dossier te hebben om een aanvraag in te dienen, toch voor de lidstaten die werken met zo'n systeem. En dat brengt mij eigenlijk dan tot het laatste hoofdstuk van de studie, dus het voorstel van de onderzoekers. Tot een onmiddellijk registratiesysteem om eigenlijk tegemoet te komen aan artikel 8, paragraaf 2 van de richtlijn, waarin gesteld wordt dat een Unieburger die zich laat inschrijven onmiddellijk een verklaring van inschrijving moet krijgen. Nu, als er iets blijkt uit het rapport, ja, dan is dat de huidige wetgeving en de huidige procedures die toegepast worden voor de Unieburgers en hun familieleden complex zijn. En misschien wel onnodig complex. Die kunnen dus zeker vereenvoudigd worden, wat de onderzoekers in het laatste hoofdstuk ook gedaan hebben, wat hun voorstellen inhoudt. Wat mij opviel in het voorstel, is dat er verregaande bevoegdheden gegeven worden aan de gemeentes. Zij zouden in principe ten gronde beslissingen nemen, aanvragen die manifest ongegrond zijn weigeren, weigeringen nemen wegens negatieve woonscontrole, wat nu bij de Unieburgers bijvoorbeeld niet voorzien is. En in mijn ogen moeten we hier wel realistisch in blijven, want het is een feit dat er 581 Belgische gemeentes zijn die zeer divers zijn. Ze hebben elk hun eigen werking, hun eigen uitdagingen. Er zijn gemeentes met veel Unieburgers op het grondgebied. Er zijn er die slechts een paar aanvragen per maand krijgen. Er zijn gemeentes die sterk uitgebouwde vreemdelingendiensten hebben met tientallen medewerkers. Die heus expertencellen hebben die dag in dag uit met de vreemdelingenmaterie bezig zijn, die de wet en het KB uit het hoofd kennen als het ware. Maar er zijn ook gemeentes die maar 1 of 2 medewerkers hebben die en de vreemdelingen moeten behandelen en de Belgen op hun grondgebied en die bevoegd zijn om de rijbewijzen uit te reiken enzovoort. Er is ook een groot verschil tussen de gemeentes die gedigitaliseerd zijn. Want als we over digitalisatie hoorden deze voormiddag, ging het vaak, en dat is zeker belangrijk, over we mogen de burger die niet gedigitaliseerd is niet uitsluiten, dat is zeker waar. Maar we moeten ook oog hebben voor de verschillen tussen de gemeentes. Dus er zijn gemeentes die sterk gedigitaliseerd zijn, maar er zijn ook gemeentes die nogal het dossier op papier bijhouden. Dus de DVZ moet richtlijnen en ondersteuning geven aan al die gemeentes, groot, klein, met zelf expertencellen of medewerkers die 1 à 2 dossiers per maand zien. Dus voor ons is de uitdaging om daar een goed evenwicht in te vinden. Dus het viel mij op dat er in het voorstel enorm veel bevoegdheid gegeven wordt aan de gemeentes. En de vraag is of elke gemeente daar wel voor staat te springen. Dat betekent ook als de gemeente zoveel beslissingen gaat nemen, positief of negatief, dat er bijvoorbeeld als er beroep wordt ingediend tegen de weigering, dat de gemeente zelf haar beslissing zal moeten verdedigen bij de Raad voor Vreemdelingenbetwisting. Tenzij er daar ook iets in veranderd natuurlijk, maar ervan uitgaande dat de procedure blijft. En hier kan je voorstellen dat grote gemeentes daar geen problemen mee gaan hebben, maar bij kleine gemeentes twijfel ik daar toch over. In de studie werden vooral gemeentes met veel EU-burgers op hun grondgebied bevraagd. Professor De Smet haalde het eigenlijk ook al aan in de inleiding. De onderzoekers zijn zich bewust van deze beperking. Maar het is wel belangrijk om dat voor ogen te houden, want in het onderzoek staat er dat die gemeentes aangaven meer bevoegdheden te willen. Maar goed, dat zijn dus 30 gemeentes van de 581 die hier aan het woord komen. En we moeten goed nadenken over het toekennen van verregaande bevoegdheden aan gemeentes. Als anekdote wil ik een klein voorbeeldje meegeven. Onlangs was ik op een conferentie van de VLAVAPS, de Burgerzaken Vlaanderen, waar DVZ dus het digitaliseringsproject dat daarnet aangehaald werd, voorstelde. Op die conferentie hebben wij heel vrijblijvend een poll georganiseerd en de volgende vraag gesteld. Moet de gemeente meer bevoegdheden krijgen in zaken de vreemdelingenmaterie, bijvoorbeeld bij het behandelen van verblijfsaanvragen? Van de 56 antwoorden waren er 27 die, dus ongeveer de helft, die minder geantwoord hadden. Tegenover 14 mensen die meer bevoegdheden antwoorden en 14 die de huidige bevoegdheden
graag behouden zouden zien in iemand die wou helemaal geen bevoegdheden. Deze poll is natuurlijk niet wetenschappelijk onderbouwd, maar het kan nuttig zijn verder onderzoek te voeren naar de gemeentelijke bevoegdheden en de volledige vreemdelingenmaterie dan, want het overstijgt natuurlijk enkel de Unieburgers en hun familieleden. En de mening van de gemeente is hierover zeker uitgebreid te bevragen, alvorens hen meer bevoegdheden toe te kennen. Het is ook de vraag van de gemeentes, zoals ik afleid uit de presentatie van meneer Van der Schuren en mevrouw Dumortier, om ook meer betrokken te worden bij wijzigingen, wetswijzigingen of praktische wijzigingen. Om af te sluiten wil ik dus benadrukken dat los van die verregaande bevoegdheden aan de gemeentes die in het voorstel naar voren komen, het voorstel dat gedaan wordt voor een onmiddellijk registratiesysteem zeker interessant is. Vooral de afschaffing van de 3-maanden-periode om het dossier aan te vullen en de suggestie om Unieburgers en hun familieleden pas in te schrijven in het vreemdelingenregister als aan de voorwaarden voldaan is en als zij hun EU- en of F-kaart krijgen, kunnen zeker heel wat huidige problemen en onduidelijkheden de wereld uithelpen. Dat de DVZ in zo'n systeem zou moeten inzetten op duidelijke stappenplannen, op handleidingen, op lijsten met, op uitgebreide lijsten met voor te leggen documenten. Dat staat als een paal boven water, dat wij de gemeentes en de Unieburgers op alle mogelijke manieren zullen moeten informeren ook. Dat zou een uitdaging zijn die wij ook zeker niet uit de weg zouden gaan. Dus het voorstel, ja, ik wil eigenlijk afsluiten met te zeggen, laat ons hopen dat deze studie, dat dit onderzoeksrapport, zal bijdragen tot een transparanter en efficiënter inschrijvingssysteem voor de Unieburgers en hun familieleden. Tot zover mijn bijdrage. Ik weet niet, er mogen altijd vragen gesteld worden. Ik ben niet... Nog niet. Misschien moet ik nog antwoorden. Ik weet niet ingaan op de vragen die al gesteld zijn in de chat. Ik denk dat het moeilijk wordt, beste Roos. Geen probleem hoor. Ik denk dat het moeilijk wordt om dat nog te doen. Je hebt wel heel concreet en heel constructief, denk ik, de studie aangegrepen om toch een realiteit te schetsen waarmee en waarbinnen aan de slag zal moeten gegaan worden met dit werk. Wat de poll betreft ben ik heel benieuwd die georganiseerd heeft of daar een bepaalde stratificatie in zit naar die gemeenten of bepaalde gemeenten, grotere gemeenten, eerder zus. Of als er een, of daar bepaalde correlaties zijn tussen die gemeenten die dan zus of zo hebben gestapt. Maar misschien kan ik dat wel eens later nog vragen aan u. Ik moet u heel hartelijk bedanken. Ik stel voor, dus de staatssecretaris is nu nog op de ministerraad. En die moet nog aan het woord komen, heb ik begrepen. Maar ik heb ook begrepen dat mevrouw Van der Velde, Astrid Van der Velde, dat die bij ons is en misschien nog namens het kabinet van de staatssecretaris even het woord kan of wil nemen. Astrid, is dat het geval? Dat is inderdaad het geval. Dank je wel. Horen jullie mee? Ja, heel goed. Perfect. Bedankt, Koen. Inderdaad, eerst en vooral de excuses van de staatssecretaris. Die wou echt graag... erbij zijn en een woordje zeggen, maar door agendaproblemen kan hier niet bij zijn, dus moet jullie het met mij doen. Ik ben adviseur van de staatssecretaris en ik volg de thema's van legale migratie op, waaronder arbeidsmigratie, Unieburgers en dergelijke. Misschien eerst en vooral heel erg bedankt voor de interessante studie. Ik heb hem al kunnen doornemen, ook al kunnen bespreken met de staatssecretaris. En er zitten heel wat interessante elementen in. Er zitten natuurlijk bevestigingen in van knelpunten die we al kennen. Maar er zitten toch ook heel wat nieuwe elementen in, waar dat echt wel super nuttig is om in deze toch wel uitgebreide studie, dat er dieper op ingegaan wordt en er ook concrete voorstellen worden gedaan voor een plan van aanpak of concrete voorstellen ter verbetering. Ik denk, Roos is ook al op heel wat verschillende punten ingegaan, hè, waar dat ook wij, hè, waar de staatssecretaris ook zeker bezig is, ook zowel op korte als op lange termijn, met bepaalde verbeteringen. Ik denk bijvoorbeeld in de vaststelling van de studie dat het wel om heel erg ingewikkelde regelgeving gaat en dat er zeer veel administratieve formaliteiten zijn waarmee dat de Unieburgers geconfronteerd worden. Maar ik denk dat we dat al wisten, maar dat is hier nog eens opnieuw bevestigd. Nu, dat zijn natuurlijk elementen die
op lange termijn, middellange en op lange termijn, worden meegenomen in net die doelstelling om veel transparantere, efficiëntere en snellere procedures te creëren met die grote werf van de staatssecretaris, namelijk het migratiewetboek. Dergelijke aanbevelingen worden daar dus zeker in meegenomen. Daarnaast zijn er natuurlijk ook dingen die worden aangekaart in de studie, die ook op korte termijn al kunnen aangepakt worden. Ik denk dan aan bijvoorbeeld een toegankelijkere website, meer informatie, duidelijkere informatie, transparantere informatie voor de rechtsonderhorigen, ook een meer toegankelijkere en kwalitatievere helpdesk. Dat zijn dingen die we al op korte termijn aanpakken en waarvoor dan natuurlijk niet moet gewacht worden voor die grote werf van het migratiewetboek. Wat betreft jullie de specifieke aanbevelingen rond de omzetting van de dialoogrechtspraak bijvoorbeeld, vond ik zeer interessant ook. Ik heb ook gehoord dat Roos er nu ook al verder op is ingegaan. Was zeer interessant. Dat wordt ook meegenomen in toekomstige wetsvoorstellen die we willen maken. Want ik denk dat alle inspiratie daarvoor welkom is, want het is natuurlijk geen eenvoudige materie en niet eenvoudig om daar oplossingen voor te vinden. Dan wel een aandachtspunt dat misschien minder aan bod kwam in de studie, is dat er natuurlijk is er die nood aan efficiëntere procedures, zo weinig mogelijk onnodige formaliteiten voor de rechtsonderhorigen. Daar moet natuurlijk wel altijd ook de nodige aandacht zijn voor mogelijke misbruiken. Ik denk dat we het ook gezien hebben heel recent, bijvoorbeeld in de gemeente Anderlecht. Het is nog niet helemaal duidelijk. Onze diensten onderzoeken ook nog of we ons mogelijk burgerlijke partij kunnen stellen. Maar dat ging wel degelijk, blijkt het, over EU-werknemers. En al dan niet fraude bij de aflevering van bijlages 19. Ook als we denken aan bijvoorbeeld mogelijke digitalisering van dergelijke aanvragen, moet toch altijd dat evenwicht gevonden worden naar zo weinig mogelijk administratieve formaliteiten. Met toch voldoende zekerheden dat enkel de personen die er recht op hebben dergelijke verblijfsdocumenten kunnen verkrijgen. Voilà, ik denk dat we wel allemaal het eens zijn dat het echt nodig is om het registratieproces voor je werknemers te optimaliseren. En ik denk dat we daar echt wel mee aan de slag gaan op korte en op middellange en lange termijn hopelijk ook. Voilà. Hartelijk dank mevrouw Van der Velde. Beste Astrid, om ons ook toe te spreken en om aanwezig te zijn en ook om al naar de studie... Je hebt het ook gezegd dat je de studie al hebt doorgenomen. Dus heel erg bedankt voor je aandacht. En we rekenen erop dat je de staatssecretaris verder gaat brieven. En dat we hierover nog aan het werk kunnen gaan met jullie. En zoals gezegd, we hopen ook met het consortium ook nog eens een presentatie te kunnen geven aan de staatssecretaris zelf. Om daar eigenlijk die zaken toch met alle mogelijke aandacht aan het bod te kunnen brengen. We zijn aan het einde aan het komen van deze zeer rijke, zeer interessante studie voormiddag, wat mij, wat ons betreft. Je ziet hier heel veel mensen genoemd die we moeten bedanken. Maar ik ga eerst nog even het woord geven aan Anthony, denk ik. Die gaat nog iets zeggen namens het consortium en ik geef je graag het woord, Anthony. Merci Koen. Je tiens au nom de toute l'équipe du consortium à remercier tout d'abord Myria pour nous avoir confié ce projet et pour leur appui tout au long de cette aventure. Alors merci à Koen de Wolf, à Margot de Voist, à Alexandra Buchler, Mathieu Beys, Joris Delporte, Sophie Coppens, Joke Swankart, les membres du Technical Support de Myria. J'aimerais aussi remercier tous les experts qui ont été consultés pour leurs commentaires très détaillés. Donc bien sûr le professeur Eric Burskuren, Myriam Kenney de l'Université Antwerpen,
le professeur Jean-Yves Carrier de l'UCL Louvain-la-Neuve, Nick van der Schuren de la commune de Gand, Marie Dumortier de la commune de Saint-Gilles pour ses réactions aujourd'hui. Aussi pour les associations qui nous ont fait part de leurs commentaires et de leurs points de vue, la VVSG, les associations GAPEC, Agoria, ABRA, les experts juridiques de Your Europe Advice pour la France, l'Italie, l'Allemagne, le Luxembourg et le Pays-Bas. Aussi, bien sûr, l'Office des étrangers, y compris Rose Norme, Nicolas Perrin et leurs autres collègues pour leur disponibilité, leur participation active lors de nombreux entretiens que nous avons eus avec eux, les réponses bien sûr rapides qu'ils nous ont fournies à nos questions détaillées. Et bien sûr, il ne faut pas oublier toutes les communes pour leur implication à cette étude et leur participation à l'enquête très détaillée qui a été menée. Et finalement, j'aimerais remercier mes collègues, les membres du consortium de l'Université de Ghent, Hélène de Smet et Rosemary van den Bogart, de l'University of Kent, le professeur Harms Kappel et Rosemary à nouveau, les étudiants des cliniques juridiques des universités de Gand et de Kent, et aussi nos collègues auprès du cabinet Fragomen, Johan Tons, Wout van Doren, Pauline Chamel, Anna Correa Horta, Andrea Gemmis, et last but not least, les interprètes aujourd'hui. Merci beaucoup pour nous avoir permis de suivre tous les débats. Je passe la parole à Koen pour la suite. Merci beaucoup, Anthony. En fait, voilà, on est vraiment au bout de cette journée, cette matinée d'études. Et je tiens aussi à vous remercier. Ik hou er ook echt aan om dankwoorden uit te spreken. Je begint met een studie en je hebt een bepaalde chantier voor ogen. En dat is een enorm werk. En als dat dan opgeleverd is, dan staat er eigenlijk een nieuwe chantier te wachten. Dat hebben we wel geleerd vandaag. Ik kan niet beter iedereen bedanken dan Anthony het heeft gedaan, maar ik zal toch nog iets toevoegen hieraan. Ik wil heel graag binnen het consortium Jo, Ellen en Anthony bedanken voor een heel gedreven leiderschap en coördinatie van dit project. Ik ga ook één persoon nog extra noemen, dat is Rosemary, die eigenlijk van in het begin, ook in de moeilijkere tijden die er zijn geweest, ervoor gezorgd heeft dat eigenlijk niet moeilijkere tijden zijn geweest. Het zijn momenten geweest waarin we moesten organiseren, waar we moesten nadenken enzovoort. En ik mag wel zeggen dat het hele project, hoe lang het ook heeft geduurd en hoe complex het was, dat we nooit in een crisissituatie zijn geweest en dat we eigenlijk altijd constructief en met de blik vooruit hebben kunnen werken. Ik moet iedereen bij jullie daar zeer hartelijk voor danken. Ik zou ook nog iets willen zeggen. Ik denk dat de gemeenten die hebben meegewerkt aan het onderzoek, dat is enorm belangrijk geweest. Dat heeft ons ook een enorme boost gegeven. Dat heeft ook de studie sterker gemaakt. Et en fait, on doit vraiment remercier, même si on n'a pas nommé ces communes, et en fait, Ellen l'a très bien expliqué. En fait, nous devons vraiment remercier toute la municipalité pour leur participation, toutes les autres aussi, mais en fait, ça, Anthony l'a déjà bien fait. Et en fait, c'est un appel à vous tous vraiment de faire vivre cette recherche, de le partager, de le consulter, de le faire circuler, de le citer, de le mentionner. Je pense que c'est vraiment très important parce qu'en fait, Myria seule, en fait, ne pourra pas être en fait le plateforme par lequel toutes ces recommandations vont peut-être voir le jour. Donc, c'est vraiment pas possible pour nous de vraiment, mais on sera évidemment porteur avec vous, on l'espère bien. L'équipe de Myria, elle a été remerciée vraiment aussi par Anthony, je te remercie pour ça. En fait, je veux tout particulièrement remercier Margot, die echt op een hele intelligente en op een hele consistente en gedreven manier ervoor gezorgd heeft dat dit onderzoek en dit rapport toch een goede haven is binnengevaren, denken we. Voilà. We hopen ook, zoals mevrouw Dumortier het heeft gezegd en anderen ook, nog eens misschien rond deze thematiek met velen van jullie samen te kunnen zitten.
maar dan niet in Zoom of in een digitale omgeving. Voilà. Ik dank u jullie allen zeer hartelijk voor jullie volle samenwerking hieraan. We waren met niet zoveel, maar ik denk wel dat we deze studie verder kunnen doen leven en dat we met die conclusies, die analyses aan de slag kunnen verder. Je vous remercie tous et toutes vraiment de tout notre cœur et en fait je vous souhaite un bel après-midi.